Goedemiddag en welkom vanuit de Fluzen, want we zijn hier in Eerlehuizen voor alweer de vierde wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2023. En wat hebben we juster een mooie dag gewoon bij Langwaar, maar die geweldige fotofinish. En dan zit ik nou naar praten, mooi de analist van Joert, Dini Visser. Ja Dini, hoe zie je het juster van de televisie? Ik denk puntje van de stoel. Dat klopt. Ja, dat wie scootjes zullen op zijn mooist. Hè? Ja, dat is spannend al op de laatste seconde. Ja, en die mij denken om 2018. Ja, dat wie een kopie. Hè? Iets over de dynamiek vanzelf, maar lekker spannend. Ja, scootjes krijgt schaken. Je moet een beetje vooruit denken en dan kerst krijgt wel of krijgt net. En dat kind Douwe Visser als geen hoor. Ja, dat is hij meester met al zijn ondervinding natuurlijk op het achterdek. Hè, Tammo natuurlijk ik. Maar ja, dat is hij heel goed in. Ja, mooi. Is dan misschien op het gegeven moment nog het idee van ze redden het nog op, Grauw? Nou, dat scheelde net vol. Nee, met ze op Heerenveen moesten ze wel alles goed doen. Want als dan even ergens een misserke hest, dan hest best hem kwijt. Ja, nou, het wie echt een fotofinish, het wie een, wat scheelde het, een opstekker, zei iets wie het. Hè. Maar er speelt nog wat, want het gonst werkelijk nog een beetje nooit van wat er juist al hier gebeurd is. Want er zijn verskate scootjes, zei men nou, want ik wie ook op het palaver, dat wist ook ik. De scootjes, de bemanning heeft het zelf ook gehoord van, ja, die wien vals, die wien gewoon te betierd. Dat wie een Lemmer, Grauw, Snits en Akram. Ze eerst eventjes zien naar de beelden van Juster, maar het commentaar van Elke Diekste. Eerst even zien. Het is een Lemmer, liek het er doorheen, Snits liek het er doorheen. En waar zit Grauw? Nou ben we benijd. Het gaat om de laatste minuut. Daar weer de startlijn, daar weer de start. En we jaren niks. We jaren je toeter, we jaren je schot. Dus het is een schone lijn, zoals ze dat in het ziel nemen. Ja, dat wie wel heel erg opvallend. We jaren helemaal niks, geen tweede startschot. Maar de Lemmer zei het zelf nou ook al van dat ze vals wien. Hoe heeft hij dan zitten te zien? Ja, nou, ik zie het eigenlijk een beetje hetzelfde als de commentators. Dus zie je eigenlijk een beetje te wachten op dat schot. Van het lieken wel, die Japaner honger in. Dus dan meest een minuut voor de startlijn meest en net meer eroverheen. Nou, het leek wel alsof er een 1 of 2 of 3 of zelfs 4 te betiet wien, ja. Ja, maar Snits ziet er ook bij, hè? Oh ja. Of is dat nou politiek correct? Altijd, ja. Ja, altijd. Ja, nee, het liep wel samen. Maar goed, de wedstrijdleider bepaalt, hè. Dus die had dat het beste zien. Wij hebben natuurlijk de beelden van bovenaan, dus dat vertekent altijd. Maar ja, op de berichten vanuit de vloot als zou binnen, ja. Wat kun je er nou nog ontwallen? Want ja, in principe moet je 90 minuten na oudering van de wedstrijd, moet je dan steeds maar protest inzien. Het geen indien, of je moet bij de rode vlag hoe de finish komen. Het geen indien. Kinderen nou nog wat ondien worden? Nee. De wedstrijdleider die heeft er bepaald. Er zit ik meestal op het startskip daar zit ik een wedstrijdondersteuner volgens mij bij. Er zijn nog meestal aan boord om dat te waarborgen. En als er een protest inzien wordt, dan moest dat inderdaad binnen die tijd wel. Ja. Maar wat vies ervan? Want daar heeft ook in het bestuur zitten van de SKS. Die Hoyt het in het bestuur zitten van de SKS. Je wil het graag als de familie Visser zijnde professionaliseren. En dan is dit toch eigenlijk amateurisme? Ja, dat zei ze wel, hè. Maar ik ben net op het stapskip, dus ik kan dat sowieso net bepalen. Maar de mutten, dat is altijd de eeuwige discussie die het heeft bij een sport als scootjesielen. We willen aan de ene kant professioneel wezen, maar je wil je authenticiteit bewaren. En dat is gewoon een spanningsveld. En bij meesten ontwerp binnen gaat soms eens wat mis. Nogmaals, altijd savier, want dat kunnen wij hier wel helemaal niet bepalen. En de regels bij de wedstrijdleider die het het laatste woord in. En als hij zei van dit wil een goede start, dan gaat hij door. En dan is het zo. Nou ja, laten we hopen dat het Joert weggaat, want we zorgen wel heel iets vaker die valse starts. Heeft u het idee dat we Joert ook weer iets een valse start krijgen? Nou, dat zou samen kennen natuurlijk, want de lat leidt bij iedereen aardig heeg. Hè. Je wil alle jaar een mooie start, want dan ben je al een mooi aan de problemen vaak. Dus de start is heel cruciaal bij het scootjesielen. Dus ja, iedereen die zal gretig wezen. Dus ik ben benieuwd hoe vaak het Joert gaat. Maar ik denk haast dat er nog wel weer een valse start komt. Ja. Dan komt de Japaner weer. Ja, maar ja, dat is mooi. Ik vond het juist wel slim. Of toe, maar dan is het mooi Fries. Hè? Dat de Japaner er direct in doen en dan haast de fase er wat in. Maar dat is een mooie regel en duidelijk. Ja, dat heeft ze Joert trouwens, dat is juist dat gelijk bij het palaver hier zitten onkundigen dat ze dat was doen. Heeft ze Joert net zijn, dus ik weet niet of dat gebeuren zal. Maar laten we even hier naar de wedstrijd leiden. Dat is wie beheiten maar over de baan die er nou in leidt.
Nou, het is de bedoeling dat we hier een op- en delbaan zielen. Nou, we zielen hier op de Vluizen natuurlijk. We hebben grutwetter, dus we kennen eigenlijk alle kanten uit. De wien is, hij wie vanmorgen meest toen we de baan erin gooien, weer wat vrij zuidelijk. Hij gaat nou wat meer naar het westen, dus we zullen maar eens een beetje verliezen moeten. Maar de voorspelling is dat er in het zuidwesten zitten bloed. Dus ja, dan krijgen wij exact die baan er goed inhouden, laat ik het zo zeggen. Een op- en delbaan, dat is de gate. Met in bopperste tonnen een spreader. En dan moet de skippers kiezen. We gaan een bakboord om de onderste tonnen of we gaan de stuurboord omheen. Dat is de op- en delbaan. Er zit altijd een soort in. Het smiet vaak mooie wedstrijden op. Ja, dat is het mooie van zo'n op- en delbaan. Nou, je ziet van de start naar de bovenste boei natuurlijk, daar ga je omheen en dan ga je voor de wien. En dan kan je dus kiezen, stuurboord om of bakboord om. En daar wordt het dan bepaald, zeg maar. Als je een zongglas hebt, dan moesten we allemaal om dezelfde tonnen heen. En die voorlijst, die heeft er altijd voordeel bij, want die kan hem ook verdedigen, zeg maar. En nou, die voorlijst, die moet kiezen. En die erachterom komt, die kan de andere kant nemen. Dus er zit volle meer spanning in. Er is volle meer uit te helden. Hij is wel een vrij stabiele wienvernedig, volgens mij. Ja, het is wel een beetje lastig. Zo die gate die moet er wel goed inlezen, want anders dan jouwt het niks. Dan kun je allemaal aan dezelfde kant heen. En dan mislukt het, zeg maar. Dan heeft er niks zo aan. Dus wat gebeurt er als die wien toch een beetje rommelt? Ja, we peilen hem telkens uit natuurlijk. Dus als het nodig is, dan verliezen we de boeien. En mocht het heel gek gaan, dan krijgen we nog de blauwe boeien hebben we dat dan. Dat is eigenlijk een vervangingboei voor de bovenboei. Die gaat er dan uit en dan komt de blauwe boei erin. Dus dan kunnen we de banen toch vrij goed inhouden. Ja, dat zei de wedstrijdleider Wiebe Huytema hier op het wedstrijdwetter van de Vluizen. En dus kan Age Veldboom gerust wezen, want er lijkt gewoon dus een op- en delbaan in mooi en gate. Ja, mooi. Ja, zeker. Age is heel blij wezen. En ik denk een hoop skippers hebben, Manning en ik. Voor de taskogers trouwens ik. Het is een mooie baan waar altijd wat in zit. Ja, wat vies toe? Ja, het blijft de hele wedstrijd spannend daar terug. Tenminste, de kans dat dat gebeurt is grutter. Waarom is dat? Kun je dat uitlezen? Ja, omdat ze bij de onderin kerst natuurlijk een kant kiezen. Dus normaal gesproken met een zongglas op een gegeven moment in de ren van de wedstrijd, dan blijft het veld een beetje stabiel. Omdat dan alles eruit te hellen is wat er uit te hellen valt. En dan gaat iedereen een beetje achter de kolon zielen. Bij een op- en delbaan kerst volle makkelijker een opaat kiezen. En heeft dus altijd een kansje. En dus meestal zullen die risico's dan ik volle makkelijker nemen. Je was jarenlang bemanningslid west op Snits. Hij is meerdere jaren adviseur west van die Hoyt bij de Snekerpan. Als dan bekend maken we dat er een gate inloopt, is het dan bij die iets van gelukkig, dat is wel fijn? Ja, nou ja, goed. Ik vind het is even, we hebben natuurlijk jaren alleen nog maar zonglazen vaart. Dus dat er dan een gate loopt, ja, dan is er wel blij mee, ja. Er zit op alle stukjes wat in. Voor de wien, hij is nooit geen rust. Dus dat is mooi, ja. Waar is nou Tinksto toch wel favoriet voor het kampioenschap? Ik weet, we gaan nog maar 3 wedstrijden dienen. En juist daar hebben we al een paar keer zijn van, ja, na 3 wedstrijden, dan kiest er helemaal niks van zezen. Maar is er toch wel een scootje waarvan Stoos zei van, ja, dat steekt er toch wel een beetje bob uit? Ja. Het lijkt een beetje voor de hoorn misschien, hè? Maar de klassementsleider die het zeker natuurlijk kost. En dat het er altijd. En Het hoe grauw? Grauw. Grauw heeft natuurlijk wat ontwerpwest maatschap. Dus ik denk dat dat lijkt het goed te gaan. En Lemmer doet ik altijd mooi. Die juist er minder daar. Maar uiteindelijk neemt dat skip ik hartstikke goed. Nou ja, laten we zien hoe het alweer komt hier op het wedstrijdwetter hier bij de Vluizen. Maar laten we eerst even zien naar de wedstrijd van vorig jaar. Want ja, doe woen grauw. Want als het startschot klinkt, dan liggen de Lemsters al oer de line. En dus binnen ze Valsk. Matten ze op het nij starten. De bevestiging komt even later als het nummer 11 omheen gehouden wordt. Maar wat zeggen we hier? Nummer 4. Dat betekent dat ik Jenne Woord Valsk starten is. En dus mat ik de Jenne Woordsters op een nij starten. Alleen dat doen ze net. Want we zeggen bij de eerste tonnen dat Jenne Woord er als eerste omheen gaat. Het liek het wel al had Gerhard Pietersma net in de gaten dat haar een start vals kwier. Is het net duidelijk terugkwam en dus ben ze gewoon van start gaan. En dan krijgen we de nieuwe situatie dat Jenne Woord over de finish komt, maar dat het finishkot net klinkt. Het vriezen.
Beneden bij onderboy. Echt, we het vregen. Dat is gewoon kut. En dat betekent dat Grauw als tweede dus deze wedstrijd bij Elahuizen Joet wint. Maar het is wel een heel onderkwollen reactie. Ek bij Grauw liet je ze net terug te hebben dat ze de winnaar binnen. Ja, dat was dus wel een hele bijzondere wedstrijd. Ik doe dus vals hier op de Vluizen, maar net een algehele vals, maar een individuele valse start van Jenne Woord. Ja, dat is volgens mij het allerergste wat je komen kan. Want je denkt dat je woen hebben en dan klinkt het geen schot. Ja, dat is echt dramatisch. Hè? Dat giet je dwars er alles in en dat gun je geen mens. Hij is er het volgens mij maken, maar snits. Vals starten? Nee, ja, ja, grif, toch? Grif. Ik heb juist die van, als je er nooit vals start, hè, dan kun je net zielen. Nee, dan doe je het net goed. Je moet er toch de randjes op zieken en dat gaat wel eens een keer mis. Maar nee, ik geloof net dat wij net weer omgaan binnen. Nee, kan ik me net heugen. Het is natuurlijk een unicum dat gebeurt. Maar dat is wel, dat zei ik niet, ik meerdere jaren adviseur was van die huid. Maar vooral je binnen het scootjesiel, binnen de SKS. En dat is echt een uitzondering. Hè. Maar het echt ziekje. Ja, dat heb ik nog even doen, want we nemen steeds, het item komt was voorbij. Dus we nemen dan een paar vrouwen die mogelijk de eerste vrouwelijke skipper wezen kennen. Ik denk, nou, dat moet toch wel meer wezen, want bij de meters, bij vrouwen, bij de zware zit nog wel Anke Sielt ik bij. Ik denk, potverdikkie, er moet meer wezen, maar er zijn maar weinig scootjes met vrouwen on boord inderdaad. Ja. Is daar een reden voor? Is er iets wat te bedenken? Ja. Dat is natuurlijk lastig. Het is misschien deels historisch. Hè, dat het tijd nodig voordat je de verhoring in krijgt. Maar scootjesielen is voor een pad natuurlijk nog best wel fysiek. Hè, dus vrouwen ben gewoon iets minder sterk. Over het algemeen gemiddeld. En wij hebben vaak een andere rol. Vrouwen krijgen nog wel eens bij. En dat heeft fysiek impact, maar ik op de verhoudingen in het gezin. Dus ja, dat zal ik maar spelen. Het is voor een vrouw minder makkelijk om zoveel tijd, want zielen is een ervaringssport, om er zoveel tijd in te zetten. Ja, hij is wel dus adviseur geweest, maar hij heeft toch nooit echt de ambitie gewoon om zelf ook onder het helmhout te zitten? Nee, echt niet. Dat kan meestal haast net begrijpen. Maar dat is die vraag die krijg je al heel vaak, denk ik. Vaak, ja, heel vaak. En ja, ik misschien nog wel wat van een andere generatie. Waar toen ik aan boord kwam als vast bemanningslid, wie ik natuurlijk al heel lang wat opstapper. Maar vast bemanningslid ben ik pas in 2010 geworden. Dus ja, toen wie ik al van een zekere leeftijd is. Maar. Dus ja, dat gaat zo makkelijk net. En dan is het al safvolle achter. Nee, ziet er net meer in. Nee, goed. Dan, want ik ben benieuwd, dus dat sta je nou wel bewust als analist natuurlijk. Als de enige vrouwelijke analist. Maar heel eerlijk, wat ik zei, van Saffolle vrouwen hier bij Omroep Friesland op het skipper in het Reknetdom. Ja, we hebben een geertje. En voor de rest binnen het echt alleen nog maar man. Dus wat dat betreft is het wel echt een mannenongelegenheid. Maar wat denk je nou? We niet kijken hier we toe Grauw. Die stinkt er toch wel een beetje boppen uit misschien. Maar waar moeten we nog meer rekken horen, Joert? Joert, ja. Nou, laat ik eens opportunistisch wezen. Snit zielt je dat is heel goed. Maar, dus ik hoop dat ze Joert even een soort van revanche hebben. Maar wat zeggen ze dan als ze als eerst door de finish komen? het is aan alles. Ze aan alles. En dat budget? Ja, dat het mag toch mooi gaat. Ja. Ja, maar Snits had je wel een beetje traditie op dit wetter. Ja, bij de Palaver zijn het van de morgen al. De wisselprijs is haast online. Die zit vol. En Snits stiet er het vaakst op. Dus de lat leidt wel wat heeg voor de man, Joert. Ja. En dan gaat er, als hij dat dan zei, de wedstrijd, dan gaat er een soort van trilling tot lief in. ja, dat wel. Ja, dit weer altijd wel de mooie wedstrijden om te zien. Dus ja. Heb je bijvoorbeeld binnen scooters die een vakker hebben voor een bepaald wetter? Oh, beslist. Ja, zeker. Ik weet net, dat zal ik mijn ervaring te maken hebben. Waar train je? Hè? Als je altijd op een bepaald wetter zielen, zoals grauw op grauw, nou ja, die bent er natuurlijk op hun beste. Dat is logisch. En die winnen er ook altijd. Ja, dus ja. En Snits wint je heel vaak. Vaak wel, dus ik hoop dat het Joert slagjes is. Ja. Je hebt nog even contact hoor, maar natuurlijk denk ik, maar die broer, maar die huid. Ja, ik ben er vanmorgen eventjes langs geweest, even hooisezen. Maar nou ja, ze zijn heel druk geweest. Het zeil even opnieuw erop, want dat wie juist net helemaal zat ze graag hebben. Dus ze zijn heel druk geweest, dus ik hoop dat er wat meer gang in zit, Joert. Dat hoop ik ook, want ze hebben wat goed te maken, wat dan nog belangrijk.
Nou, ik ben heel benieuwd hoe het al hier komt. Dus Doos 16 yield op snits. En ben er nog meer. En voor het klassement dan toch weer Grauw en Lemmer. Ja, Grauw Lemmer, de Brouwerkus, die nog het direct al aardig, dacht ik. Dus ja, het wordt een spannende wedstrijd. Is dat nog te hoor? Ja, dit wordt echt fantastisch. Ja, mooi waar en een mooie baan. En ja, de man had er ook al je zin in, dus ja, komt wel goed. En dan laten we hopen op een San Alles, hè? Ja, daar gaan we voor. Daar gaan we voor, San Alles. Nou, we gaan stadig al op naar het 10 minuten Scott. Maar we gaan er eerst even uit voor de reclame. En dan komen we bij jou weer waarom. Mooi het wedstrijdverslag. En dat wordt Joert Dientrog, Ilke Dijkstra en Age Veldboom. Ontaasen, nooit de reclame. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Welkom bij Hotel Eetcafé De Hoe in het pittoreske centrum van Wurm. Als 5e generatie van De Hoe nodig je hem van harte uit om de gemoedelijke sfeer te komen proeven in ons 100-jarige familiebedrijf. Wij ontvangen jou graag in ons gezellig eetcafé, uw sfeervolle hotel of voor een arrangement in een van onze cellen. Wij zeggen jou graag bij u in Wurm. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Nieuwnieuw.com Herenmode. Laat zien wie je bent. Herenmode voor ieder draagmoment. 4 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode, droomrijp. Wij zijn Creminautic, de jachtservice specialist van Grand Banks en East Bay Yachts. Wij zijn op zoek naar een ervaren servicecoördinator die ons enthousiaste team kon versterken. Ligt jouw kracht in communicatie, organisatie en ben je op zoek naar nieuwe uitdagingen in de jachtservice? Kijk dan op creminautic.nl. De wien volop in de zilm. 50% korting op een simmercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Welkom op de Fluizen bij Heerlehuizen. Ik trog mij en ik vanzelfs trog Age Veldboom. Mijn co-commentator Joert. Ik voormalig scootjekampioen. Dus meer kennis je. Joert voor de buis. Kender haast net komen. Nou ja, moet u zelfs maar net op hemel Age. Maar wat... dan moest het net uitdroeien. En ik zal daar nou even vragen. Je was de verwachters van de wedstrijd. Dan kunnen we nooit iets zien als er verstand van hast. Ja, maar een wedstrijd voorspellen, dat is net direct gekoppeld aan het verstand van Scootjesilna. Nee, want er zijn zoveel factoren die van invloed binnen. En ik werd van de media, maar we krijgen sowieso een mooie wedstrijd. Want er staat goede wien en we gaan een prachtige baan, namelijk een op- en delbaan. En dat houdt in dat de skippers het kruisrak omheen en dan naar beneden voor de wien. Maar dan moeten ze kiezen welke tonnen ronden we. De bakboordstonnen of de stuurboordstonnen. En dat maakt het een heel soort uit in het verloop van de wedstrijd. Kies je de goede kant en ik wat toch jouw concurrenten. Nou, en dat maakt het juist deze wedstrijd van de media vast en zeker een mooie wedstrijd. Waarom kiezen ze net vaker voor de op- en delbaan dan? Want ja, als dat zo'n mooie baan is. Ja, inderdaad. Eigenlijk komt het een beetje uit jachtjeszielerij. Het is een Olympische baan. En traditioneel, wie je vroeger heel vaak gewoon de driehoeksbaan. En bijvoorbeeld op Veenhoop of op Jennewoord en op Grauw. Daar herst al geen andere keuze. En juist erop Langwaar, hier het misschien kent. Maar ja, ze willen ik al het publiek op een hele maar van alle channels. Dus
Oh, dat is 4 minuten. 4 minuten, Scott. Ja, we nemen even mooi. Dat, 4 minuten voor de start. Ja, dat is, maar ja, in feite stond de winnaar juist er gunstig op een delbaan. Luidt het een beetje onder de kennis en kunde of het doren van een wedstrijdcommissie? Want ja, je maakt er wel een beetje verstand van, hè? Want een zandbaan kan ik misleren. Ja, als de wind draait, dan kan die hele baan, die moest een hele korte tijd, moest die ballen weer uit wij sloegen. Maar dat zal ik net zeggen, dat de kennis en kunde van de wedstrijdcommissie van Langwar hier mij onderschat is. Dat is net. Maar wat ik wel begreep is, ze willen op alle hoeken van de maar het publiek ik wat zien laten. En dat has juist er wel bereikt, toch die boeien zo breed uit te lezen. Maar dat Songles, die zandloper van juist er. Ja. Hey, nog 4 minuten? 3. Ja, nee, we zitten nog 4 minuten. Oké. Nog 4 minuten. En dus shows nou al die scootjes al achter die lijn. Heen en weer. En die moet nou eigenlijk... Want de wedstrijd is al begonnen. Absoluut. Hier moeten ze hun plakje zieken. Waar komen we op een lijn uit? En waar zit mijn concurrent? En wat is de beste positie om te starten? Nevens de wien. Maar ik denk dat die startlijn er wel hek zien leidt. En dan is het vooral omdat Skip me volle mee gong had, zodat ze wat meer inhouden. De beste volle jeder bij de start zei Juster. Dus ja, dat mag dan echt heel goed inschatten kennen. Hè? Het boothandling, dat hè? Boothandling is dat je het skip del is op dat plak wat je wil. En dat is dus draaien. En oh ja, de justieren. Grauw die draait nog een keer. Pieter Meter draait gelijk mij. En ja, dan draaien ze nog weer van die startlijn voort. Want ze moeten er net te petit wezen. Als je er te petit lezen en je leest dat te klapperen, maar die zeilen en het skip komt stil te lezen. En dan is het misschien nog 1 minuut en valt het startschot. En je moet nog op gang komen. Je moet dan nog op gang komen, dat is te laat. Dus dat is de moeilijkheid hier van de wedstrijd. Van de start. Ja, van bovenaf. Mooi onze drone in de loft. Hier prachtige beelden voor de startlijn. De kotter zien we daar. Ja, dat zien we erachter lezen. Grauw had... Ze hebben zo volle gong dat ze echt een eindig voortvaren kennen van de startlijn. Ja, dat moest ik maar door. Hè? Dat is vooral mij een beetje twijfelachtig waar. Maar wien die net al te sterk is. Wie uw motto altijd dicht bij de lijn bloeien. Er net bij wij varen. Want als er maar even die wien fut valt. Dan valt het startschot en dan is het net en dan is het let. We hebben nog 2 minuten. Okay. En we zullen wel zijn, daarboven die wie al door de wind. En die gaat er dan gewoon stillezen. Hè? De turen los, de schoten los, alles flapperie. Ja, dat is het bijzonder, Elke. Dat meerdere skippers hun eigen stijl van starten. En van sommigen wist het, ik haast voorspel je. Ja, Pieter Meter had er de zwurten heel jip. Beide zwurten. Ja, je hebt natuurlijk altijd maar 1 zwurt in het water. Het laaizwurt. En het loefzwurt, dat zit omheen. Nee, hij had ze allebei de jip in het water. En ze drukken de giek uit. De giek naar boeten drukken, dat is dus remje. Want dan krijg je de wien aan de verkeerde kant van het zeil. Als je dat heel sterk moet droeien, dan kun je achteruit varen, deinzen. He? Maar het is ook weer heel gevaarlijk, want de haast geen stuur het schip. Nee, en als er iemand van onderen opkomt en die drukt die omheen, en die had alle rug, dan kun je net reageren. Hè? Ja, nee, inderdaad. En Loef wijkt verleid, die regel die geldt altijd. Zie je hier een arme erachter? Ik werd remje. Remje, net te betierd bij de lijn, maar ik net te laat wezen. Hoeveel minuten nog? Hoeveel seconden? Nou, we zitten al in de laatste minuut. We maken het even spannend, want er zijn al een paar die gaan al heel dicht in de lijn aan. Ja. Daar... Huizem net. Huizem moet nog helemaal draaien. Die moet er nog in. Dracht en ik, die kiest je voor helemaal onder bij de pinend om er nog in te draaien. Ja, die had dan wel een heel mooi gat. Als de start er loopt, dan zit je niet in het paard, want je wil ik vrije winnen. Lemmer is al op gang, die gaat al op de lijn hoor. Die is mat ik nog een eindje. Grauw zit erop en die had geen voorrang. Grauw mat er wat achter.
En we zitten nog op een paar seconden. Het liep het net zo'n geweldige start van Grauw. Lemmer die had hem in de tang. En daar is het startschot. En het X is een schierne lijn. Een schone lijn. Het is weer prachtig. Er weer net één vals, net één. Wat zijn we hier beleven? Nou beweren wij eens een keer dat het geen algehele valse start is. En dan is het wel een algehele valse. Hing het de rede bal weer. En dat is weer algemene terugroep. En dan zie je toch hoe het vertekent. Nou, Juster dacht ik dat ze echt te betiet wie nou toen. Wie er ik twijfel, maar ik zie echt wel redelijk. Maar ja, wij zag het hier in beeld. Dini zei het ik al, onze analist, van ja, de commissie besluit. En je weet nooit wat de debat is. Ken ik nog wat over West daar. Maar het is een algehele valse start. En nou ja, dat is een traditie. Dit hier, hè. We gaan nog geen één keer horen dat ze gelijk voortwierden. Nee, dit is echt onvoorstelbaar. Dat, wat vroeger een uitzondering weer, zo nou en dan eens een keer een algemene valse start. Alle keer waarom. Dat is nou een regel geworden. Traditie. Het verbaast mij toch een beetje. Eerlijk zijn. Want ik zou haast in commentaar zeggen, ze ben wat let alle je. Zo wie het beeld. Ja. He, dus, maar ja, kleren. En het is jammer voor die stikker wat die een prachtige. Ik vond Drachten en Huizen wat lijn die er mooi bij. En die ben nou de dupe van dat oren te gretig binnen. En nou is Grauw ziet er net zo mooi bij. Want laten we dit toch even. Ja, dat is toch de torenhoge titelkandidaat. Hè? Dus, die liep net zo heel goed te starten. Maar ja, je weet het net, want in feite weet je pas hoe goed je start is als je bij de eerste bopperste tonnen bent. Hè? Dat is de graadmeter uit de start waar je komen. Dat kan soms dat je denkt, oh, dit liep het waardeloos. En ze dachten een slag goed dwers en nog een slag en ze komen als eerste bij de boppertonnen. Dan had die waarschijnlijk zien dat daar de goede win lag. En dan... Want ja, Juster zeggen we dat bijvoorbeeld heel mooi bij de Jouwer, Rinus de Jong. Die waardeloos voort. Die lag onder het hele veld. Ik lag er wel 2 skipslengten onder. Die koer niks hoors dan gewoon maar op stuurboord achter de hele vloot voortzetten. Zijn eigen koerszielen. En waar kwam hij? Als tred om de bopperste tonnen. Ja, mooi gezicht van Juster dat Jouwer er zo mooi onverwacht uitkwam. Elke, nou is de tweede start. En dat is dan begint weer de 4 minuten procedure. Maar wanneer start hij? Hij begint straks over 6 minuten. Dan wordt hij waarschijnlijk de Japaner erin hong. Maar we zullen zien. Nee, maar welke richtlijn is er na een valse start? 6 minuten. We gaan net meer op 10 minuten. Ze krijgen het eerste signaal over 6 minuten. Van de Moorn praten we even met de man die het juist zo bloedstollend spannend maken. Sietse Brouwer van het VN. Weer in gevecht met zijn grote concurrent van 2018 en ik op die finishlijn. En ja, wat denkt Sietse over de kansen van Joert? Ik vond het een prachtige wedstrijd. Wij krijgen een shield, dus ik krijg ons winstje wat. Dus ik heb er wel heel veel zin in. En dat het is winnen wat bloed en misschien nog een krasje meer. Dan hebben we de meesten weer wat mooie minuten zien. En ik denk echt dat het een schitterende wedstrijd wordt. Ja, als we de banen wat goed inhouden kennen, is het denk ik echt een prachtige wedstrijd. Nou, Muus maakt hier met Krekse spannend als Juster. Ja, nou, het voor mij, hè. Maar dat mooi wel, we dan als eerste door de finish komen, dan vind ik het prima. Nou, Sietse had er zin in. Ja, je kende ik nooit zo vol van Cisse. En had natuurlijk weer een enorme opstekker. Maar die dag van Juster, nou, het debakel van Sneun toen ze omsloegen. En dan is het een mentale opkikker om weer zo'n mooi resultaat te zetten. En waarom hadden skippers er zin in? Ja, altijd wel natuurlijk. Maar het is stabiel waar. Hè? Het is een mooie wien. Je hoeft net door Reven uit te denken. Nee. Ja, dit is toch het ideale ziel waar. Prachtig, prachtig. En mooi op deze grote mar. Welk scot weer dit? Dit is 4 minuten. We zitten nu op het 4 minuten scot. Ja, oké. Klokje gelijk op de seconde. Op de seconde, dat is echt belangrijk. En dat de skippers, die binden dus ik heel goed op taret. Dat ze... Meerdere klokjes om boord. Hè? En de piepjes gaan automatisch al. Dus, En het wordt ik zenuwachtiger op het achterdek. Want dit wordt nou de tweede start. Ik had trouwens net zien dat de Japaner erin hing.
Nee, we hebben het Nou, nog net zo, maar we houden het zo straks in de Giel met rode gestreepte vlag, die hing het er al zwemvest verplicht. Maar correctie. Ja, wat? Advies. Advies? Ja, Okay. advies. Ja, dat is een doelbest ik nog een aard IFK'er, ik. Ja. En dat is in de internationale regels binnen dat het zwemvest erin, of het reddingsvest met je zezen. Ja. Die vlaggen erin hingen, die vlag. Dan hier is het een advies. Ik vind dat heel apart. Maar dan zal ik mijn mening ik even doen. Ja, want hoeveel vlaggen maar adviezen kan je er wel net in hingen dan? Okay. Het is gewoon, als hij erin hingt, dan moet ze gewoon een reddingsvest omgaan. We zeggen het nou bijvoorbeeld hier om als je gaat nou rustig, maar hoe zijn Gieko komt. Hè? En die maar in Gijp, hoe die over het dek heen en meer kent. En als je dan een klap van zijn ding krijgt, lest even net op en dan laat je in het wetter. Ja, dan ben je bewusteloos. En nou ja. Nee, we zeggen het, kijk, heel duidelijk. Zuidwesthoek even in beeld. Ja. Net een van die jongens op het achterrek hier een zwemvest om. En dan kan wel die Gieko. Dus ja. Het is natuurlijk wat lastig, zo'n dik ding om een nekken en zwitterig en ze ben hard aan het werk. Maar dus het advies, de Giel met rode vlag is een advies zwemvest om, maar als het net toch gebeurt er niks. En dat is bij de IFK's oors. Dan is het gewoon sanctie, wat je net aan die regel houden. Hoeveel minuten nog, Elke? We zitten binnen de 3 minuten. Ja. En nou is het weer Sjen. Het is altijd nieuwsgierig om te zien van wie in een tevreden was in positie waar hij de eerste starten had. Hè? Want er weer duidelijk van, nou bijvoorbeeld Drachten. Jennewaard, die keersen er helemaal onderin. Bij de pinend nemen ze dat dan. En de orenkant hier vlak bij de startkotter die we nou in beeld hebben. En daar zag ik de Japaner, ik wapper in, heel iets. Dus die hadden ze er gelijk in hongen. En ja, dan Lemmer en Grauw zitten hier bij de bopperste tonnen. Nou, het is nou nieuwsgierig om in de gaten te horen. Ben ze er nog met eens mooi hun besluit. Want het is niet hoe die finishlijn erin loopt ten opzichte van de win. Eerst het klapperen al van die fok. En bij Ljouwert zegt hield hij nog de halstaal die los. De onderste 2-3 kloten, rakban nog omheen. En dan heeft er goed zicht onder het zeil terug. En dan neemt ik nog een beetje grutzeil, druk waai. En dan, als je dan vlak bij de laatste minuut komt, dan scoren ze dat spul naar beneden. En dan stiert het zeil er strak op. Daar viel Ljouwert een van de enigen in die nog de hals wat omheen hier. Het jouwt wel volle meer zicht voor de skipper. Omdat het grutte tuig ervoor zit en het is zadrok. Ik weet nog wel, als ik aan boord zie, raap ik altijd. Jongens, broek even omheen. En dan tilden ze de onderkant van het zeil omheen. En ik kom goed zien. Want je moet er goed inschatten wat wel uit het schip naast die. En Grauw kiest toch voor een orenpositie als de eerste rak. Drachten zit wel weer bij de pinend. Bij het eerste eind van de stad Kateralla. Het is nieuwsgierig. Er zit een hele club bij elkaar hier. Dat is 1 minuut voor de start. 1 minuut voor de start. Dan strikken ze de Japaner. Dat het betekent net dat hij net meer hield. Maar dit gaat volgens mij wel weer mee. Nou, door ik het haast wel te zeggen. En als ik het wel weer fout had. Nee, maar dit is... onmiskenbaar. Die is over de lijn. Ja. En waar dat? Maar waar dan nog meer? Dan ben het meer, want we zitten nog lang, we zitten nog op een hele minuut, dus de hele boel gaat door de lijn heen. Het is Ljouwert in elk geval. Het is helemaal niet. Nou, ik schreeuw me weer aan deze start. We kennen eigenlijk... Ja, of er bent waar zo mooi te betiet voor dat de oren er al je netjes achter zitten. Maar in ieder geval Ljouwert, die gaat nou weer waarom die denkt... De regel is, ik doe meest in die voortdraaien die oren net hinder je op geen enkele manier. Nou, en de leidt er in je stuurbord voor. Nou, dat is absoluut hinder je. En laten we even wachten, ze bindt voort. Maar ja, nee. Nou, herhaling. Maar even op een cursus starten, moest je nou van de winter mooie alles goed zien bemanning. Wat vind je er nou van? Nou ja, ik weet bij de IFK's hebben ik nog de Black Flag.
Klinkt gevaarlijk. Nou, dat is de zwarte vlag. Wie nu nog vals start, kan onmiddellijk naar huis. Die kan omdraaien, thuis aankleden. En, douchen en aankleden. Hoe heet het? Ja. Dus, die regel die moet er maar eens in. Want zo'n boete-omregeling is natuurlijk al een beetje zwaardere straf. Maar dat schrikt nog net al. Maar als er de zwarte vlaggen erin hangen, ja, dan wist dat die wedstrijd voorbij is. Dus, dan mag je naar huis. En dan lust het iedereen wel goed. Ik denk het wel. Ja. Maar het is bij de SKS is die regel er net. Nee, die vlaggen bestaat net. Dus dan moeten ze daar van het winter maar eens door hadden dat het misschien verstandig is. Maar ja, ik vind het ook wel mooi. Want iedereen, juster waarder ik wat commissies van lang was van jongen, net te volle, net te petieren starten. En je hebt natuurlijk van de wedstrijd al. Dat snap ik, maar ja, een startprocedure is een wedstrijd in een wedstrijd al eens. Dus ja. Het is helemaal eerlijk als je denkt van, ach nou, 1, 2 te betiet, nou, laat ze maar gaan. Dan neem je jezelf als wedstrijdcommissie net serieus. Als je denkt van, ach nou ja, het weer maar een heel iets eindje over de lijn. Nee, dat kan absoluut net. Wat te betiet is te betiet en die moet gestraft worden. En als er meer als het treien fjouwer over de lijn binnen, dan kan zij ik net meer zien, want je joggen in de lengte over de lijn en ik het contraskip ken het dan net meer zien. Waar zit er tussen wie misschien ik wel te betiet wie, maar die kerst dan net meer zien, want die eerste die te betiet is, die ontneemt hij dan al het zicht op de lengte van die lijn. Ja, ze gaan we weer om. Allegeer. En in alle rust zielen ze mooi. En het publiek kan nog een keer genieten van weer een keer dat gedrang bij die startlijn. En weer de dans der scootjes, want ze draaien om elkaar heen. Het is krijg als begin maar judo. Van hoe ik die oren eens vastpakken, hoe ik hem. Het is. Ken ik een gevolg wezen van als de lijn er net helemaal goed in leidt. Als het een lijn leidt er goed in feite. En zelfs nog een beetje bevoordeeld op het pinend, maar dat die heeks op een wien, zo heeks mogelijk op een wien. En dan verspreiden die scootjes zich over de lijn. Ja. Maar als die lijn er net helemaal recht in leidt, dan is er maar één startmogelijkheid die gunstig is. En dan klonteren al die scootjes bij elkaar en dan krijg je natuurlijk valse starten. Hè? Dat is hetgene wat Johannes Meter juster zei. Hij zei, jongen, er is net één meer die het onnozel is. Ze weten dat alle keer wel. Van jongen, daar mogen we starten. Die wien die komt uit die hoeken. En als ik daar start, dan heb ik een meest geustige plak om te starten. Maar als iedereen dat weet en iedereen wel op dat plakje. De lengte van de startlijn is, als er 20 scootjes binnen. Als er 14 scootjes binnen en nemen ze even 20 meter. 14 keer 20 is 280 meter lang moet die lijn minimaal wijzen. Maar hij is al volle langer. Dus ze maken er makkelijk doorheen kennen, zo is dat. Ik wou zeggen, er is plak genoeg, er is ruimte genoeg op die startlijn. En dan zoek ik nog langer wat meer vrije wien op ziekje dan in het gedrang tussen oren. Het wie ik altijd wel eens een kritiekpuntje. Want je hebt iets wie die lijn willen zo lang. Ja, dan koers gewoon hele wien erin. En dan krijg ik geen strijd. Nee. En nou zegt ze elke keer dat Drachten, die kiest hier voor de pin voor Romte. Die kiest voor en dat is nou al 2 keer gebeurd. En bijvoorbeeld was toen 16 de lengte bij de lijn langs varen dat die de Zuidwesthoeken wel vaak. Die zegt van, oh, dat gaat er weer. Auke de Grote, gewoon mooi in de lengte bij de lijn. En dat er dan dacht, nou, dit is mijn plakje. Dan de skoorten los en de gang eruit. En dan wou het daar lezen bloeien. Maar dat valt af. En vooral zo'n groot schip als Zuidwesthoeken. Dat is een zwier schip. Die droegt nog wel even terug. Ondertussen hebben wij het 6 minuten schat bij Jet. En binnen wij bezig met de tweede start voor de meesten die nou inschakelen gaan. Je kan je wel wat letter inschakelen iedere keer. Maar ja, dan missen zich al die mooie spannende starts natuurlijk. Dus absoluut net waar. Maar wij zitten in de tweede start. En we houden weer even de posities in de gaten. En ik heb het net zien, maar nevens mij
binnen net maar de ton ontslepen west. En ja, dan is de commissie er toch van overtuigd dat die lijn goed heeks op een wiel leidt. Klokje kleer. Secondenwijze erbij. Het geweer kleer. Ja, dan weer er 5 minuten. En dan ben we... ik heb geen statistieken erbij, maar is het wel eens wrak aan dat er 4 keer... Want dit kan oneindig trok in, hè? Hier is bij de S geen regel. Dus Nee. we kunnen tot 4 voor 4 kunnen we terug starten. Nou ja, dat gebeurt vast net. Maar even wat oors, Elke. Het is wel eens voorkomen dat er een camera mij aan boord ging. En daar is van de media sprake van geweest. Wist je dat de trokgang is? Of? We hebben een camera aan boord bij Drachten. En dat zullen we zien dat er nog wat beelden van het achterdek van de gebroeders Pietersma komen. Het zal... verbinding zal soms wel wat oorzaken van onze prachtige posities je boppen in de kraan en ons op het wetter. Maar de Drachtse scootjes zullen we even de gebroeders hier in beeld volgen van op het achterdek zo nou en dan. Wel mooi, want er waren ik wil genoeg skippers die dat absoluut net wonen. Die wonen geen camera mee aan boord. Het verstoort de concentratie en ja... Je jaren soms, ik denk... Drachtense krijgt bij de pinend. En die zal nou weer bij de pin. De skarrel is alweer wat hinnen. We sjuggen maar even hoe de vleuzen uit. Konijneiland, hè, daarachter. En daarachter leidt Heeg. En daar linksachter leidt de Gastmer. Dus dan heb je ook een beetje een idee waar we op de vleuzen zitten. En de vaargeul die te langs rint, die is blokkeerd door provinciale waterstaat. Het is net de bedoeling dat de Lietse jachtjes hier het west door het wedstrijdveld varen. Komen ze alle keer weer aan, mooi uw stuurboord, achter die lijn langs. En nou een plakje zie je. Nou denken we, nou, ik doek in dat gat. Of ik stel de draai nog heel lang uit. Als je weet dat je nog 4 minuten hebt. Dan is het zeggen van, nou jongens, ik vaar 12 minuten die kant op. Ik draai en ik vaar 2 minuten weer om. En dan ben die 4 minuten om. En dan ben ik op tijd bij de lijn. Maar zo makkelijk is dat net. Want dan is die plakje wat je nou krijgt zo mooi vonden op die lijn. Ja, dat is dan bezet. Dus daarom lijkt iedereen er altijd jeder dan dat de bedoeling is. Jos Jerik, Jenne Woord? Jenne Woord. Ja, Jenne Woord. Het lijkt het een beetje, de wien, lijkt het een beetje onteiling. En dan, moet je ik weer op nij schatten en dan heb je ze krijgt je met iedere keer weer aanpassen onder omstandigheden. Ja. En ik, elk moment nog. Chef van is die wien. Er is iemand die houdt continu die wien in de gaten. Want hoe ik maar een beetje te draaien en dan is de start bij het stadkorter waardeloos wezen op de oorlijn goed. Maar ik krijg het eens om. 1 minuut voor de start en er zijn er nog een paar die gewoon nog een stuurboord lezen. Ja, die ben wel heel let. Deze lezer jocht in de wind, de klapper in. Harmen en Sietse Brouwer. En beide op een eigen schip voor de goeie water. Jouweren luidt al heel dicht op de lijn weer. Het is hier onderin. Die er een mooi gat had is Huzem. Ja, precies. Die Johannes Meter. En mooi op bakboord. En die hoorden 2 mutten nog. Hoe kan dat nou? De Drachten en de hele mannen hebben
totaal waardeloze start. Hoe komt dat nou? De kerst toch op tijd op het klokje zien. Huzum had de romtonnen, die kan ik accelereren. En daaronder komt Ljouwert ik aan. Die komt er ik mooi gang op die lijn aan. En dat is het voordeel, hè? Dat je gewoon al die gang erin hoort. En hoe gaat het nou, jongens? Want het is nog 8 seconden. De Huzum moet deel houden, maar die mat romt hij aan. En 8 seconden, jongens. Ja, daar is het schot. Omheeg. Huzum omheeg. En dan kan Ljouwert het nog krek helje. Maar die tonnen net rijtje. Dit. En nou ben er een peer te betiet voor het. Dit is individuele valse start. En dan zien we straks de noemers van de scootjes die te betiet werden. Ja. Witte vlag, maar een blauw kruis. Wie is te betiet? Nummer op een startkorter jouwt het aan. En de skipper die te betiet wie? Die nummer zo'n. Welke is dat? Nummer zo'n, dat is Huzum. Och, verdikke. En nummer 8 is ik te betiet. En dat is de Oeraltus Jouwer Rinus de Jong. Zo'n en 8. Ja, die laai ik al aardig dicht. Ja, de Sjurre Huzum al draaien, die hebben het al in de gaten. Ja, maar hoe moet het erbij komen? Ja, de Fox strak aan, de Grut scoort los en dan achter alles deel vallen. Ja. Dat gaat goed. We sjurren even watervol mooi voor het binnen. Het is nog moeilijk te zezen, maar het Veen had vrije wien. Lemmer is ik mooi voor het. De hele mannen die hier een klote starten, maar eens even in goed Nederlands. Waardeloos. En die zielt alles achter Del. Ja, dat is toch wel een enorme misrekening dan, hè? Ja. Och, van Johannes Meter, hij ziet echt heel deun op een lijn. En toen kwam Ljouwert er aan, toen koe hij net oors. Het er even hoe die lijn weest. We zullen zien. Daar is Huzum die gaat op nee. De Jouwer had het ik in de gaten. Want dat is soms ik wel eens hier op de vleuzen dat ze het in de gaten houdt. Grauw luidt ik mooi. Grauw had een vrije wien in ieder geval. We het net aandutsen. Wat zei toch? Ik wel mooi voort. Snits. Daarachter. Ljouwert, ja, die laat je wel wat. Ja, wat leger. Maar wat is er vrij? Ja. Het is maar correct hoe de wien daar draait. Is Ljouwert, we kennen het straks zien. Had van je in je lijst. Willem Zwaga. In het kruisrak, omheeg, kruisen de waai naar de boppetonnen. En de boppetonnen, daar is het 2 ton. Hè? Daar zet ik de spreader. Ja, dat is de spreader. En daar heb ik geen mooi Fries woord voor. De spreader zouden we steeds kennen. Maar we horen het maar gewoon spreader. Bij zieltermen. En dat is eerst de bopperste tonnen. Dan een heel kwart stukje even bakboordslagje. En dat is meer om die scootjes op moeten houden. Dat is net gelijk om de ton vader wien op de kruisende scootjes omkomst. Want anders krijg je ongeluk. Voor de veiligheid is dat geweldig. We sjuggen even in de wedstrijd. Dat is belangrijk. Grauw. Net helemaal voorom, maar wel heel heeg. Wat zijn nou stag? Dat de slag al naar stuur wordt. Die gaat er waaien. En die lijkt wel mooi. Dit is wat zijn zijn wetter. Hè? Hier trainen ze. Ze weten misschien hoe die wien hier, hoe de mar zich gedraagt. Maar Lemmer is ik mooi voor het. Veen had vrije wien. Ja, en de woord zit wat in de uitschieten wien van Lemmer. Ja. En Grauw, ja, die zakken toch wat. Die had wat les van Snits. Hele mannen. Leidt op bakboord. En wat zijn met Rachterdel. En dan kun je toch zien. Ja, wat zijn liek een mooie start te hebben. Hele mannen gong stuurboord achter de waardeloze start. En komt toch in deze slag alweer voor een aantal skippendel. Ljouwert die wie kreeg van plan om daar reed te gaan. Die zocht ik nog even net meer. Maar het is nieuwsgierig, want er is gewoon een hele... De grootste club die maakt het eerst deze hele lange bakboordslag houden. En er is een aantal scootjes die al de stuurboordslag inzetten. Waaronder Oren, Drachten, Akrum en wat zijn. En dat hebben we hier een mooi beeld van. Prachtig. We hebben de grote bruine vlakken. Ja, die lezen nou een stuurboord. En maak je eerst de bakboordslag. En hier zien we de lietse witte streepjes. Die komen al hier nog over de stuurboordslag op de bobste tonnen straks.
on. Belangrijk is natuurlijk, Elke, hoe kom je bij die bopperste tonnen? Die bopperste tonnen is altijd, de eerste tonnen is een oranje ton met een gele pet. Het bopperstikje van die tonnen is geel, dus je weet precies, die moet ik als eerste ronde. Maar kom je er aan met je zeil op stuurboord, en dan kom ik orenskippen aan, dan moest je draaien, dan moest er wijzen. Dus proberen altijd bij die boppertonnen op het bakboord aan te komen. En nou zorgen we mooi dat al hier Ljouwert een hele mooie start op het schot op snelheid. Ja, hij ziet het net helemaal daar achterin, want hij komt zo, hij kan vlak achter Grauwdel. Maar Grauw kan gewoon voor Ljouwerdel. En met de stuurboord achterlangs, dit kost hem meters. En dan hoop je maar dat het maar één is waar je achter Delmatten. Want in de regel volgen er dan een heel soort meer. Maar het loopt nou al behoorlijk op elkaar, hè, die wedstrijd. Dat is mooi, hè? In het eerste rak dat er al zoveel beweging in zit. Hoe komt dit? Bakboord, Jereveen. Moet er ik nog achter Jereveen aan. Daar had je dus gelijk in Elke. Ja, maar dit is Lemmer die achter het zingen ook zit. Ja. Sorry, dat hier ik net zien. Ik hoorde het zeil tegen het zien. Dus Lemmer achter het Veendel, maar dat is al je zat dicht op elkaar. En straks komen ze gewoon elkaar op de orenboeg weer zien. En dan is het wel Lemmer die voorrang had. Stuivertje wisselen. Maar dat ze nou... Maar nou hebben we even het achterdek. En dit is net de beelden van Vliet Nier. Dat Gerrit Pietersmouw in het helmout zit van Jenne Woord. Nee, dit is nou op het rechterscootje. Even Oerlis, mooi de man. Maar Jeroen Pietersma natuurlijk on het helmout. En Grauw, stuurboord achter de hele man. Nou, dat weer totaal onverwacht. De hele man, die had zijn hele minne start helemaal... En hij draait gelijk mee. Hele man lid Grauw erachter. Hij dwingt hem erachterlangs en hij gaat rijden. Ja. Nou. Maar waarom er dan gelijk reageert, of ze binnen al een hele lijn op die ton hoor. Maar we zullen het zien. Nou, misschien toch hem eronder houden, Elke. En als hij nou lieke hut rennen kan, dan iedereen harders gaan. Grauw kan net eerder draaien dan dat de hele mannen draait. Dit is net de tonnenwets omheen moeten, want dit is het geen gele pet. Ja, Jere onder in beeld. Daar maakt ze op de waar het boordje tussen trof had. Ja, dat speedboordje, daar maakte zij net tussen trof. Dat is alleen bij de onderste ton. En dat nemen ze ik wel een gate. Maar dat is dan gewoon het hek was toch in hem steeds. Maar Jere maakt ze eerst om de boei links in beeld heen. Douwe Visser. Met zijn karakteristieke hemd en brede schouders. Wat er stiert, had er ik mooier zicht op het wetter. Hè? Van waar liggen de vlaagjes. Daar komen ze aan. Lemmer het erop. Lemmer komt hier heel mooi aan. Die maakt het een mooie slag. En het Veend zit er weer goed bij. De winnaar van Juster. En de kampioen van vorig jaar. Dat is ja zeker. Ik weet net, Gasto, wat doe je? Is er wat met die oranje wimpel gebeurd? Of krijgen we die nog te zien? Vorig jaar hadden we een klassementsleider. Die mocht dan de oranje wimpel onder de opstekker dragen. Of door ze daar wat mooi dat als het naar de uittrek van de eerste wedstrijd, dat hij dan erin komt. Want ik ga hem nog net zien. Nee. Dus we zullen het eens even uitvregen. De kijkersvraag misschien van jongens, de oranje wimpel, wat is er mooi bad? Wat zei je, Lemmer? Ik zet me heel op Lemmer in. Ja. Hij laat de kostuurbord, daar komt ik helemaal niks aan. Dus hij had geen voorrang op skippen van bakboord. Maar Sjurgens even daarachter hoe vier die skippen voor. Enkel bakboordskip. Ik vind het verbazingwekkend hoe vier het veld in één cruisrakkel uit elkaar laat. Ja. Dan hier het een hele spannende baan belooft. En dat zit er ik echt nog wel in, hè, want deze zullen erom strijden. Maar de soers haast al je weer tegelijk bij die bopperste tonnenverwachting. Maar ja, het is... Je zit gewoon een heel soort romte tussen alles in. Het wie ik wel een vrij lange afstand hier. Als je een heel kort rekje hebben vanuit de startlijn naar die boppertonnen. Dan krijg je onmiddellijk hier Albert Visser. Het roerderhas dwars achter. En we noteren.
De eerste tonronding hier op Elehuizen is voor Albert Visser van de Lemmer. Juster een hele minne dag. Eerst nog een vierde plakje zielt, nog een minne start. Toen weer achteruit zakken en uiteindelijk de volle 14 punt kregen vertrokken. Protest dat hij verleert van de hele mannen. Maar nou de leider, Hewitt. En daar vlak achterom de winnaar van Juster. We zitten hier alleen maar met winnaars. En dat is Jervin. Die zit vlak achter de remmer. En ja, onze analist op het boppendek, die kan blij wezen. Want daar is Snits. Die hebben ik eens even bij de top draaien. Want nota wil het nog net zijn met de snekenpand. Maar ze hebben hier toch een mooie start. En ik werd fantastisch mooi. Ja, ik vind het altijd mooi. Jonge jongens, nieuwe talenten in het wetter. Jennewoord, hier als vijfde om de bovenste tonnen heen. Vlak achter de Harmenbrouwer van Langwaar. Juster ik net zo best zielt en Joert er mooi bij. En nou kroept het toch al hier weer aardig bij elkaar, hè? Jeroen Pietersma, concentratie. Dit is even mooi, Mr. Chef, van hoe strak een skipper voor uw shirt. Concentratie. Scoort de man shirt mooi. Grauw, ja, die mag in de gaten houden. Die is als sexte om de tonnen heen. Ja, maar er zit er nog een heel soort... De hele mannen, die moet kniepen om die tonnen te komen. En die krijgt nog een tikje voor op Grauw. Maar Grauw heeft hem nou inhellen. Jeroen Pietersma, het helm houdt oerdwers om die tonnen te komen. En goed voor hem, Sjen, van het skipforum, wat doet het ermee? Want nu wordt het belangrijk. Welke koers neem ik in dit Varrewinserak? Drachten, Jeroen Pietersma gaat achter de hele man langs. Hij zou ik net links zien dat God doek kennen. Dan krijg je een eerste hekse bocht. En een skip heks in het wetter is altijd remjend. Probeer een mooie vloeiende lijn te maken. Scoort geen letten. En dan liek jou het zand schitterend mooie start te maken. Ze deed nou eens niks fout. Ze kwam op snelheid, heen wien bij de lijn. Maar het wie toch net de pin waar de start ziet. Dus, en Ljouwert komt hier haast als ziende halfde om de ton heen. Ja, de fokkeloert van Huizem. En dat is ook een techniek, hè? Die loert erin zetten. Dat is teamwork. En ze moesten wel, want ze werden omheen geloofd. Ze moesten, wat er zegt haast, dat het hun ontkwam. Die lange peel op dat voordek en dan dat grote fokzeil wat naar de andere kant moest. Ze werden omheen geloofd, toch? Waar zit er nest? Het is de Drachten die Akkerem helemaal omheen brengt. Die Jergeert bij Watson, de fokkeloert erin. Sterke man op dat voordek die peel naar boeten drukken. En de scoorteman die met een heel soort scoort Jan, vieren. Je kan je op trainen, hè? Want dit is echt een handling, boothandling nemen ze dat dan, hè? De alle techniekjes die te trainen binnen en werd ze ik een soort op traind hebben. En als er straks maar de wind maar krek iets draait, dan denken we nou het grutzeil naar de andere kant. En nou zullen we het mooie van de Oppendelbaan. Je kan kiezen, je kan haast voor de wind aankruisen. Want we zullen Snits nou al de Gieko bakboord van, die kijpt. En Lemmer en Veen, die houden de orenkoers. En dit is een heel lang eind voor de wind. En daar ken ik nog van alles barren. Ja, dat is nog een heel eind bij de benedenste ton. De gate, de poort, het hek. De poort werd ze doorheen moeten. En dan kunnen ze kiezen. Pak ik die linkse tonnen of die rechtse tonnen. En wat doe ik nou in dit Varrewinserak? Zie ik de vrije wien in de breedte. Want de kortste waai is natuurlijk helemaal streekrecht erheen. Maar dat is misschien net eens de snelste waai. Het kan best wezen als je de windvlaag mij pakken oer de mar en een beetje breed uit. En dan ga ik in lijst van die mensen die achter die komen. Want iemand die deun achter die zit, ja, die pakt hij de wind uit het zeil. Ja, het is onvallen en verdedigen. En onvallen op het schip voor die, dat je die even de wind uit het zeil helpt. Dat hij de gang kwijt is.
erop en erover. Maar als er een bij die achterop komt, ja, hoe kist er op verdedigen? Slag het haast net, eronder wijkroepen. Hier de hele mannen. Goeie actie. Fokker scoort 4. Hing je op die dikke peel, dat er net omheen wipt. Maar de wien is zo'n Fokker loert ik wel eens brutsen. De splinters hout in de marel. Tjom, daar hing je. Tja, die hing het haast boetenboord. Ja, die drukt. Ja, die drukt die Fokkeloer naar beneden. Om het model erin te houden. Ja. Zo groot mogelijke oppervlakte houden. Ja, maar zij drukken de giek naar buiten. Lemmer, ze is de eerste. Dan vassen wat het wurg is. Maar nemen we maar even op hoe ze om de boppenste ton heen kwamen binnen. En ja, nee, nou zit er alweer verschoningen in. Ik kan het nou net meer oplezen, maar dan de top 4 vol even. Dat wie Lemmer als eerste om de tonnen. Daarachter het Veen. Dat helpt me maar even aan. Waar ziet er al? Jenne Woord ziet er mooi bij. En, sorry, Elke. Ja. Dus het helpt me maar even. Harman Brouwer ziet er maar bij. En ja. Ziet er. En Snits natuurlijk, die ziet er als een 4 gongen strijden met tonnen. Maar sjoeg eens even, nou is het al nieuwsgierig. Snits, laai, achter Veen. Die had de verkeersen om jij er te gijpen. En die liep het gewoon daar een mooiere vlaag te hebben. Nou is het mooi om te zien hoe ze de breedte van het veld broeken. En het is eens voor de wien, dus in feite zo'n je zeggen. De denkbeeldige kwartste lijn naar de onderste tonnen is al hierachter gewoon in je streep. Maar hier kan ze dus breed uit en nog onvallen om een betere positie te krijgen. Ja. En inderdaad, breed uit. Hoe meer dat breed giest, hoe meer meters afstand dat is het makkelijkst. Maar het laatste eind, dan skeen wij naar die tonnen toe. En dan goed onderhelje. Dan zit daar die winst weer in. En dat kist helje uit de Britten. En als je er heks recht op aankomt, dan net. Nee, want het is Jennewoord die kiest helemaal de rechterkant van de baan. En dat is wel nieuwsgierig, want Grauw, ja, die Sjurweven heeft me, die zit helemaal aan de linkerkant van de baan. En dan, ja, daar zien we helemaal links Grauw. Sjur het zeilteken is net, maar het is nieuwsgierig om te zien. En dan komen ze straks. En dan geven we even wat ze inschatten van wat zou nou de verdedigste slag wezen. Stuurboord om of bakboord om? Wat zou je het ook? Nou, uit de start blikte dat die slag naar bakboord net zo succesvol weer. Want daar kwam Ljouwert bij en die moest op lijst achter alles deel. Dus nee, het kan best wezen dat je nou de bakboord tonnen nemen en dan een stuurboordslag naar de Walta. Tenminste, ja, wat in de wal. Ja, dat is we nemen het maar de Eerlehuizenkant en de Heegkant. Of het Heidenskip, dat laat je dichterbij, denk ik. Ja, het lijkt het krekkels echt elke andere kant op vallen. En de Lemmer en Pieter Meter. Want plat voor de lap is ik net zo gunstig. Nee. Hè? En plat voor de lap bedoelen we maar dat de wien echt helemaal recht van achteren komt. Nee, dan een katamaran bijvoorbeeld, Elke, die zal nooit recht voor de wien varen. Als zij voor de wiens rek hebben, dan doen ze afkruisen. Een slag naar links voor de wien, een slag naar rechts. Die maakt dan gijpen ze dus iedere keer van, dan het tuig weer naar de andere kant. We sjuggen het nou mooi lemmen gebeuren. Hier, die loopt voorop. Die kiest er nou voor om weer wat meer die wien een beetje scheef van achteren. En het voordeel daarvan is dat zowel de Fok als het grutzeil optimale wienvang had. Ja. Maar Lemmer is al bij de tonnen. Die zet hem al in. En die kiest voor die slag. Ja, ik zei het. Maar de beste stuurlui staan aan wal of zitten hier in het kamertje achter die beelden. Met een microfoon. Lemmer om de onderste tonnen. Ja, en nou gaat het erom dat ze hem heel mooi onderheljen. Nou, dat is Lemmer wel taf vertrouwd. Die zullen op dat gebied geen fouten maken.
Zo, dat gaat er. Maar nu wordt het wel nieuwsgierig. Elke waar draait vrijwel gelijktijdig om de orentonnen. Ja, en ik hier voor deze tonnenkeers. Laten we dat maar, Helly. Dus, en dat is dan Snits. zeggen we even, Sjen, als do bent voor Lemmen nou, ik ben voor Snits. En dan zorgen we straks even, want nou kiezen we het kruisrak in, hoe die slag uitpakt. Waar de beste wien is. Oh, Jappie, let toch wel een gat vallen, hier. De oude Lodewijk Meter die zei, oh, dan gingen ze vlak langs die tonnen. Ja, er hoeft geen kou tussen. Ja, maar hij dit wie een vloeike, zei Eldert. Nou jongen, dat is genoeg. Een vloeike is genoeg. Mooi. Want dan zeggen we eens even, Sjen, Jenne Wout hier, die gaat achter Snits jongen. En rond die tonnen dan wel wat scherper. Nou, daar zit ik nog wat tussen, maar ja, ze komen ik van plat voor de wien. Hè? Ja, en dan moest ik romte ha. Nou, hier zei wel romte, maar als toen naast die net helemaal die tonnen onder helikest, maar Snits, hier vergin je niet een les natuurlijk. En haast ik net altijd de kans om mooie, romme onderhalingsbochten te maken. En dan moeten die scoortemannen ik in een hele korte tijd. Oh, dat was nog zo mooi. We zagen even dat beeld achterop Drachten. En hier zullen we dus nog even, we herhalen dat maar even een keer. De gate, hè, rechts in beeld en links in beeld, die hele lietse stipjes, dat bin de ton. En ze mogen nou zelf kiezen. Ze moeten er dus tussen maar ze moeten zelf kiezen welke tonnen ze rond. Prachtig te zien. Draaien bakboord, draaien stuurboord. Ze gaan meer dan een stritlengte gaan ze helemaal uit elkaar. En zelfs straks zien als ze weer bij elkaar komen bij die bopperste tonnen. Wat het de beste slag geweest. Hier dubbeltomme tonnen, Drachten en hele mannen. De beide skipkes uit Drachten. Hele mannen van Philips en Drachten, zeg maar, van vroeger de oude Hoekstra-skip. Philips hele mannen zit ertussen. Dus Drachten moet hem rond te Jan. Oh, komt dat goed? Komt dat goed? Twee skippen van Drachten zien elkaar om. Ja. Ja. Daar hebben we weer een protestsituatie. Ja, ik heb net de situatie ervoor zien. Ik zeg het krijg. Maar volgens mij zie je het hele mannen op tijd ertussen. En dan moet Drachten hem rond te Jan om die draai te maken. Nou, dat is juist paniek aan boord. Nou, niet geen paniek, maar gauw voordraaien, de andere kant op. Maar je had er niks aan. Nee, nee. Maar ja, maar ik zag ik in de rode vlag. Nee. Ze had mij elkaar opgered. Ja, het lijkt wel dat ze voortvallen. Ja, dit eer het dan net zo heel stabiel. Nee. Hier, dit kost snelheid, Elke. Dat kan sowieso zitten. Nou, dat hier net hoeft. Er weer ruimte genoeg en... wij gaan even... Ze zijn alle keer om het ton of de les nog net. De scootjes die de stuurboordslag ingaan. Naar de heidenskip. Ja, hier hebben we de hele mannen. Maar die is ik al een beetje afzakken. Maar de scootjes die daar boppen in beeld, die zielen naar de heidenskip daar. En dat is Lemmer. Het Veen. En dan is toch ik Grauw daar alweer bij, hè, bij dat clubje. Die zit er alweer achterom. En Akkerem zit er ik nog bij. En dan is een ploegje wat naar de orenkant, steeds maar naar de hele huizenkant zielt nou op dit stuit. Dat wordt ongeveerd terug Snits. Daarachter mooi wel een aardig gatje, Jennewoud. En daarachter lang waar. En ja, dat bent toch wel de scootjes. We hebben straks rekening mee horen met waar uit dit kopgroepje als eerst om de bovenste tonnen heen komt. We hebben Joet, we 3 keer starten, 2 keer Valsk, 1 keer en de laatste mooi een individuele start. De Valske start weer Huzum en Jouren te betijd werden. Die ben op nij starten. Wie het Jouren of wie de hele mannen? Nee, de Jouwer. Oké. De hele mannen en Drachten hier een hele minnenstart en die gong stuurboord achter de el. Okay. Die wint wel een minuut let hast. Je snits heel wij de maar even een slag hoe stuurboord.
En daar zullen we die hele lietse stipjes zullen we lezen. Hè? Ja. Daar lezen ze. Ja. Ik ben heel benieuwd. Jereveen. Maar Sjen, hoe dicht Jereveen er eigenlijk bij de wal zit. En is het zo dat de wien bij de wal langs geustiger is? Het is, de wal lukt wel, maar dan moet de wien wel van de wal komen. En hij zit hier op legerwal. Dus daar, hij zit nog net op legerwal, maar daar staat de wien op. Ja. En het is natuurlijk net alleen nog de vlagen, maar het is ook natuurlijk de wienkräft. Want de vluurzen lezen een beetje als een tunnel. He, van Oorstaren naar Heegta. En daar zitten dan nog wat eilandjes tussen. En ja, dan binnen op bepaalde plakken stiert gewoon meer wien terug. Die trechtervorming steeds maar. Lemmer. Nog heel tijd Oostjuwboord. Die maakt het een hele lange slag. Het lijkt het wel dat er zijn eigen wedstrijdje vaart. Zo van nou... Snits, ja. Zulke beelden. Nou zitten er wel de PS-kippen wel aardig achter hem. Maar dan sjuch je hoe vier... Just op het voordek bij Lemmer. Je houdt even aan waar de grens van het vaarwetter is. De rede tonsjes die bepalen dat de skipper net verder maait. En die rede tonsjes die bepalen dan dat het publiek daar net oerheen maait. Dus dat is de scheiding van waar het publiek lezen maait. En daarom zegt de jongen voor op het punt van het schip van Lemmer. En die krijgt gewoon nooddraaien. En dat is... hier natuurlijk belangrijk de meester net terug in. Daar leidt het reden tonsje. Wat doet het Jereveen? Ik precies die jongen op het punt. Ja. En die houdt gewoon no moest draaien. Want dat de jury erbij leidt. En de giest oer de reden tonnenlijn. Dan in feite is dat de wal. Dus iemand die ter klem zit met een oorskoetje, die ken ik zeggen, romte voor de wal. Ja, wacht even, hier is helemaal geen wal. Nee, de reden tonsjes, dat geldt als wal. En als... Ik ken heel bepalend wees ik, want het beperkt het wedstrijdveld ik. En vooral op een nauwe wetters, hellers de ton krijgt wel of krijgt net. Ja. Hè? Want als het de betiert is, nou, ze gaan op het randje, Ja. Vlak langs een oorskoetje wat erop. De telelens hoeft net op de camera bij die meneer. Want hij koos haast onraadje de scootjes. Maar ik maak je mijn verhaal even af. Dan is het correct bepaald. Mag nog een keer 2 keer extra trodden of kerst in 1 keer die tonnen heli. Als je die slag zo lang mogelijk maakt, vooral als het gunstig is, dan worst hem ik trots zetten tot en met die laatste meter. En dan een jet jou datzelfde. Nee, dat is grauw. Oh, sorry. Ja. Ik zeg het wel verkeerd. Sorry, heel keer. Nou, het we hebben een hele lange uitsturing. Ik ga me juist een keer verbeteren in matten. Dus, want we zijn natuurlijk live bij van start tot finish. En dan ben wij benijd. Want de eersten komen al op de bovenste tonnen. En dat zal ongetwijfeld Lemmer wijzen die daar als eerste omkomt. Nou, en dan ging hij wel lekker zien spreken. Want ik ben voor Snits natuurlijk. Die gaat die orenslag maken. Ja, maar die moet nog hoe stuurboord omkomen. En het is al hoe bakboord. Ja, maar het is maar correct hoe vier die van de ton is. We zullen het zien. Het spant erom. We zullen het zien. Ze matten nog een handje naar de tonnen daar. Douwevisser en al. Jappie Visser. Ja, nee. Dan is daar toch Snits. En dan had deze slagwoon van mij. Snits, die maakt nog wat verder. Ja. Die had toch een orenslag. En daar, of het skipperend nog heel tijd net zo hut. Als, de slag, die Lemmerkeers weer gunstiger. Maar ze winnen nog net. Net. Maar het is wel duidelijk dat... Lemmer hier een aardig voorsprongje. En dan zou Snits aardig gunstige slagmaatje moeten. Of erin wil hij jetten bij die boppertonnen ben ik wel het ik nog wel zien. Want ik denk dat ik me verzinde waar er in de achtergrond ziet. Want het hier koe ik nog wel eens jou het wezen. Hier zien we de Lemsters op een rij. Binnen de Lemsters. Daar is Snits. Het lijkt het dat ze al wat del horen. Er is Snits in geen veel wegen te bekennen. Nee.
Maar daar hebben we Snits op achtergrond. Die komt daar nou rechts in beeld. Elke, het wordt spannend. Ja. Wat En dan hebben we Jenne Woord, die is daar nog wat verder trossettentje en die kan daar ook nog wat heger uitkomen. En daar zullen we de tonnen. Dat hebben we straks bij het Lemmer, Jenne Woord, die zullen we op achtergrond. Snits, ja, achter de Lemmerdel. Het scheelt net een soort. Het scheelt net een soort, maar guf meer dan genoeg. En Lemmer had ik nog rug van paard, zoals dat heet. Ja, die is bakboord. Ja, die Kiko bakboord. Al die rode shirtjes en in witte. Had dat ik nog met shirting? Dat had je in bepaalde teams wel, hè? Dat... De bolletjes trui had nog net Sjoerd Elke. Of het yield is op bij de Lemmer. Maar dat zal net het geval wezen, want het hele dwars zit erachter. Snits draait. Ja. En die komt daarmee voor het Jereveen. Als hij op snelheid is, want ja, dit kost altijd tijd. Ja, natuurlijk mag je wel trotsen winnen. Maar het ving een hard gong. En komt vrij dichtbij. Maar Snits houdt mooi vloot. Ik bedoel... Ja, en Snits moet er scherper hinnen. Dat kost hem iets meer snelheid als Jereveen. Die dan haast mijn knikje in de scoter hinnen kan. Dat is het gevaar wat Snits doet. Sabatiet draaien. En dan straks dat er misschien haast net helje kan. Skippen voor hem, die hem nog uitschieten winjouwen. Daardoor wordt het scherp naar die tonnen zielen nog moeilijker. Maar het lijkt dat het goed komt. Hier de griene kop in beeld van het Lemsterscootje. En Albert Visser, de regerend kampioen, liet weer even zien dat de dag van Juster een uitzondering wie. Want hij was op terrein, ik al eerste. En laat je nou ik weer een mooi hoorn op kop. Hè, want dit is heel voordelig, maar die baan, dat is als het voordewiense rakking is, dat is het afstand maar niet meer kerst. Het is Snits, ja, die is toch het vinger voorbijgang. Want ja, dat lijkt wel dichtbij elkaar. Maar het is duidelijk dat de Snekenpan als eerste om de bopperste ton. Nee, dat waren om de bopperste tonnen, maar als eerste voor het vinger eromheen ik het. Volgen terug, Sietse Brouwer op een hele mooie derde plak. En dan is het toch fantastisch als je ze lezen haast een kilometer op elkaar. Hè? Of misschien is het nog wel meer. Nee, meer dan een kilometer. Meer dan een kilometer. Hoe ze beide kanten van de mar. En dan komt het gewoon weer op een meter. Komen ze weer bij elkaar bij de bopperste tonnen. En dat maakt het wedstrijd zo mooi. En als je dan met scootjes door, dan wordt het nog mooier. Jenne Woord, ik heel knap. Op een vierde plak. Leiderse krijgt ik, maar hij houdt zijn positie. Of er is de... Oh nee, het is Grauw al. Ja, Grauw is er al. Ja. We moeten de bril erbij op. Nee, maar de kerst verwacht je dat Grauw, als hij één keer de gang te pakken heeft, dan moet er iets gebeuren. Krijg als Juster, dat die Wien plotseling draaide, werd Grauw hem toen zo ontzettend in verzint had. Dan konden ze er nooit meer bij komen dat Sietse Brouwer daar maar eerste worden. Maar ja, nou ben ze Jennewaard voorbij. Maar nog hartstikke goed, want dat is dan het vierde, zesde plakje. Ja, en die zien we echt voor klassementen. Als ze daar eens een beetje bij de top 5 zitten, dan, nou, dat zitten ze. Hè? Dan doe je hele goede zaken. En Langwaar. Daar komt de zwaan van Langwaar. Harmen Brouwer. Om de heegste tonnen. De jonge Jan. De Poep. Een legendarisch skip. En nou moest ik nog rekken horen. Ja, ze binnen nou wat terug in, maar als het voor de wien best, maar de scootjes die daar nog in het kruisrak zitten. Hè, dus ja. En, dan haast kerst de loert er wel in, maar als het tuig over stuurboord haast en dan komt hij een ohne wien, stuurboord of bakboord, eigenlijk zelfs een stuurboord ik nog, dan maast erom te aan. Ja, en sterker al hij het bij door dezelfde boeg, dan is nog Loefwijk voorbij. Ja, precies. Dan kerst maar voortwijzen. Nee, een voor de wind varend schip. Heel vroeger weer bij de SKS die regeloors. Een plat voor de wind varend schip hier vooraan. Ik heet Pieter Metrik. En daar
Drachten en wat zijn. Nou, Drachten heeft er nou een gebruik van maken dat ze dubbel om een tonnen gaan. Straks die dat dubbel met de hele mannen. Nou, dat er dat. Maar wat zijn ertussen? Dat moest ik. Dat weer romte. Wat zijn hier het recht op romte. Die weer binnenste schip. Ja, en dan hebben we nou even een lieds tussenklassementje op Maitje. Het is Lemmer op kop. Daarachteraan zit Snits. Op tweede plak. Tredde Veen. Fjouwer Grauw. 5 jaar woord. 6 lang waar. Zo'n Akkerum. 8 woord zijn. Liek op mooi Drachten. Jogende. Daarachter hele mannen. En dan komt daar nou een Jouwere. Op het 12e plakje Ljouwerts. Tretjenhuizem. En de Zuidwesthoek op het 14e plak. En wordt een. Die scharrelt hier nou toch een beetje in de voren. Maar ja, die hier toch, ik zie het er bij de start of we mooi bij. Maar ja, de resultaten binnen net zo best. En tijdens de wedstrijd zakjes ik altijd hoor als ze wel mooi starten. We praten met Klaas van der Meulen. En ja, waar denkt hij dat dat onlooit? Wij maken wat foutjes. En op het schip is correct net snel genoeg. En het zit zat dicht bij elkaar. Ja, en de start is van wezenlijk belang. Nou ja, in Grauw hij net een goede start. En dan moet je ook naar voren zien. Nou, toen ben we gelukkig weer naar voren zien. Dan een viertje en dan zie je weer om een jochende plak voor de finish. Nou, dan heb je dat protest even. Nou, dat jij het erbij. Nou, en in Terhenne. Nou, daar zit ik net voorin, maar de start. Nou, en dan ben je achterin ontvecht en dan geven we wat vooruit. Dus ja, dit is gewoon dichtbij. En we missen krijgt misschien een beetje snelheid en of je eigen. En wat kerst daar rondom nog? Ja, wat kan je daar rondom beter worden? Hè? En het schip sneller krijgen. Zo'n schip is ik nou wat aan de zwieren kant. Nou, krijg ik mijn staren. Wij zijn even vergelijkbaar een behoorlijke zwier. En ja, daar is iedereen nou maar die. Nou krijg ik wat grauw dient het terecht. Ja. Ik bedoel, ik hetzelfde dient. Dus daar is niks mis mee. En maar ja, daar zit misschien wel iets in. Daar moet je over nadenken. En daar gaan meer schip moet nadenken. Maar is er iets mogelijk bij hem? Het is een particulier scootje. Het kost een soort geld. Ken het? Nee, financieel ken het net. Dus Douw en ik hebben er wel door hand. Hun hebben de gelukkige mogelijkheid dat ze meer financiën hebben. En wij hebben dat net. Dus ik zou wij gaan eerst naar zijn eerste trots zullen zelf eens beter worden. En dan een Sjen. Maar ja, je ziet dat er wel best wel mogelijkheden zitten. Ja. Ja, en aangezien ik best wel wat aan de zwieren kant ben, met rijskuutjes, nou, Starem en de Jouwer. Ja, nou, dan ben ik nog grotere schip met zus. Ja, daar zit in de Vriend Lichterwaar zit er best wel wat in. Dat wie Klaas van der Meulen over de mogelijkheden van hunzelf, van ons team. Ik heel eerlijk, hè, daar ster ik niet juist aan. Maar ik, de financiën. Ja. Want daar zit je natuurlijk, want hoeveel geld praten we hier over? Wat zijn een particulier schip? Pieter Meter, ik nog een particulier schip. De Orde Eldert is officieel nog... Orde Eldert, die man is ik nog maar 66. Maar... dat zijn eigenlijk nevens mij de 2 particuliere skippen nog in de vloot. En de rest is allekeer een stichting of een vereniging. Stichting toch niet. En dan een skip verbouwen. He, want hier hoe geld, dat had Kees net betellen. En er zijn natuurlijk commissies die, ja, laten we eens even zeggen, de boosten vol geld gaan. Nou, is het dan dat het geld het bepaalt hier? Ja, dat wordt wel eens zijn ik van de... racerij, dat maar de scootjes 30% leidt aan het schip, 30% leidt aan het zeil en 30% aan handling en boothandling en stuurmanskunst en zo. Nou, als dat zo is, dan is 30% is een heel soort. En als je dat maar yield beïnvloeden kennen, ja, dan... Maar er dan grenzen ontsteld worden, want we hebben weten van de scootjes van Grauw in de winter. Nou, dan
zagen ze hem weer helemaal door de midden en dan werd je weer omknikt en dan wat we naar je plamuur op en dan moeten de turen er weer op ongepast worden. Dat had het drachten dienen, dat had het veen dienen. Hoe mag je het leuk houden? Ja, dat is altijd de discussie. Van wat ga je ervoor roer? Wat is het jouw wurg? En wat ken bijvoorbeeld het dorp wat erachter staat? En sponsoren. Het is... En de vraag is van, waar houdt het op? Ja, dat is mijn vraag, ja. Nou, gelukkig heeft de originaliteitscommissie al een stuk wat regels stelt. Van er moeten houten mesten op bloeden, maar we mogen net investeren in aluminium meststelen. Nou, dat is al een mooie regel. Maar daar wordt het net goedkoper van, want die mesten die ben ik net om mijn ocht. €20.000. 25.000 euro voor een nieuwe mest. Nou, dan weten de meesten ik een beetje in wat voor bedragen erom gaat. Dan hebben we het alleen nog maar over de mest. Een tuig, wat kost een tuig? Ja, zelfs behast 30. 30.000. Ja. En dan hebben ze daar een paar secties van, toch? Of net? Ja, dus voor de hutwaar, voor het zwaartuigje nog even, die zullen wat goedkoper wezen. Maar nee, het is onvoorstelbaar wat een bedragen dat er in om. De aardskippers, want wij gaan in het Koetsmuseum dus altijd de verhalen van die aardskippers. Nou, die draaien zich om in hun graf. Als ze dit jaar wat er nou met hun skippen gebeurt, werd zij vroeger nog maar hier appels en bieten, met turf of mijn moddervaden. En dat bij nou een race skippen wordt. En er wordt zo in geïnvesteerd en zo. Ja, ik wil net zeggen, mij omgeriemd, maar weer verloren. En weer een keer een knikje omheen, maar die kop, dat wie destijds toch. Nou, de kop eruit, hè. Dan is het skip sneller. Nee, dan moest die kop weer naar beneden, want dan hebben we langere wetterlijn. En dan mogen we meer tuig zetten. Dus ja, de aardskipper draait hem om in zijn graf. Maar ja, aan de andere kant. De scootjes varen nog. Er is strijd, er is wedstrijd. Maar als de jeugd er ook bij horen. En als die uitdaging er ook in bleef, dan is het natuurlijk altijd een liekwegziekje om die grens te vinden. En wat nou daar is natuurlijk het scootjesziel nog springlevend. Ik bij de jeugd, hè. Elke erbij, maar de kop. Want de joystick lemmer draait en gelijktijdig mij. Snits en het veen. Het veen is nou al, het veen is in dit rakje naar voren scharreld. En daar sjuggen we douwe vis, raadskipper, rjocht oranje steen op een snekerpaal naast Jappie. En die kiest nou wel dezelfde slag als lemmer. En die krijgt de orenslag. En het veen, die koer natuurlijk ik net over, want die lag in je lijn. Mooi lemmer en snits. Heel duidelijk dat ze goed als naast elkaar lijnen. En dat dan Jereveen de oren tonnen kiest. En wat is dit een mooie ronding. Dat Jappie hartstikke netjes. En dan is het de vraag ze krijgt, gaan ze de hele tijd hun hele slag aanmaken. Helemaal het uiterste. Ja. Het ken ik wezen. Het vind je ik moest wel om die tonnen, maar ik wil eens net om die tonnen. En ik maak een lietsklap omheen en ik ga weer door de wind. Hij moet eerst wachten tot hij voor de wind zijn skippen vet binnen. Want het is onmogelijk om dwars toch een voor de wind field de slag ertussen Jennewaard. Nou, zien hoe Sieberen van ter wis gaan deze draaien. Jennewaard die kiest de orentonnen als grauw. Grauw zeggen we daar nou bij deze tonnen. Dit is de kopgroep wel. Ja. En bij die kopgroep zit natuurlijk ik nog lang waar. Scoor on, jongens. Sjastjeren, lang waar, trek on. Die scoort. Trek on. Harmen, net. Ja, ik wil een mooie draai. En nou onderwien. En nou draaien ze de hals. Het zeil wat voor de wien helemaal rom stiert. Rom en bol. En die moet de wien vangen. En nou onderwien met het helemaal strak. Het voorliek van de fok wordt ik weer even een peerpalsjes onderdraait. Dat ik weer strak langs die voorstag stiert. In eerste aanhandeling van dat ronden van die benedenton met er wel 6 dingen gebeuren. De hals, het onderliek, het voorliek. Wacht even, wie draait er nou nog om die tonnen? Want nou kiezen ze alle voor die bakbordstone. Ja, er zijn maar een paar lonely wolves, nemen we ze maar, die nou de bakboordslag in gaan. En dat is hier voorop links in beeld. Nou, ik weet dat het het veen is. En daarachter komt ik al wat heger uit het grauwste scootje.
Het is natuurlijk, je wil de ideale baan ik gaan, maar aan de andere kant, als je weet dat je skip het rent, als je betrouwen in je skip hebt, dan word je alleen maar vrije wien hebben. En dan kerst ik permitteren om een beetje een risicoslag te doen. Maar als je weet van ik kan geen enkel risico rennen, want mijn skip rent toch al net zo hut, dan best ik wat behoudend in het avonturen. Nou, Elke, we laten ze mooi even varen. Ben ik altijd meestal, want zo dan krijg je die vraag dan. Waarom bij sommige skippen green? Want hier hebben we. En waarom bij sommige bruin en waarom wit? Nou, in Drachten, dat is bruin. En Jerwaard is bruin en Grauw is bruin. Maar green, we hebben al te vaak lemmer wie green. En Langwarm vroeger, de grote green en Snits is green. En wiet, dus dat is een beetje in Friesland. En wiet, dat wie vroeger de stad. De meter is altijd wit geweest. Hè. Citemeter, wie hier een wietskip, ja wit, een beetje cremig eigenlijk. En Lodewijkmeter. En nou, de kleinzoon, de achterkleinzoon al haast, die vaart weer maar een wietskip. En toen wie er vroeger eens een zegje, een schipper in goede doen, die verft zijn scootje wit in plaats van groen. En ik weet nog dat weer de oude Remeri, want die hoefde net meer maar stront en modder te varen, die weer pensioneert. En zijn skipje weer mooi wit de Lotus weer toe. Nou, hier gaan ze. Jereveen. Concentratie. De spanning van de finish van Juster Norine. Voorten. En rennen litten dat skip. En de wien, ja. Hij liep het vrij constant, maar ze hing je wat skever. De pijler, het is hier net zo, de jip. Het zwet heel in het wetter. En dan is Langwarm als enigste een klapper uitmaken. Grauw gaat nog de hele tijd op bakboord. Maar het is Veen die gewoon voor een tussenslag kiest. Die is door de wingong. En mijn pijlen. En de man bij de Fox zegt, krijg ik even. Even een beetje los, een beetje een romme vlaag erin. En hij pakt hem weer om. Egaal anticiperen op wat die wind doet. De hele boel strak zetten en strak houden, dat is het net. Voortdurend reageren. Net alleen de stuurman die het voortdurend reageert op de wind. Die krijgt even wat de oors binnenkomt. De wind is nooit constant. Als Veen door de midden zielen, ja, dan tactisch dan heb je wel alles onder controle. Hè. Mocht er grote skiftingen wezen, maar dat is meer als je dan heel dag voorop lezen. En dat doen ze nog net. Dus ja, het is nieuwsgierig hoe dat uitpakt. Grauw die kiest er duidelijk voor om die slag helemaal uit te maken. En Lemmer gaat weer helemaal dun langs de tonsjes in. De lijn waar het wedstrijdveld ophoudt. Stiert hij in een opstekker, Jajer, die kan precies de lijn zien. Het werd je net oorheen maaien en die zei: stuurman, even een draai met de vinger. Rijden. En het skip laat gelijk over de orenboeg. Ze vangen wien en ze ben weer voort. Hè? Op straffen van uitsluiting. Hè? Ik bedoel, als het constateerd wordt door een commissie. Ja. Dat is mooi een deel van het skip. Ja. Door boeten het wedstrijdrekken staan. Dan kerst een protest van een commissie krijgen. En dat is net samen een paar strafpunten. Nee, dat is een gelijkveertje. Ja. En dat is weer een boetende tonsjes geweest. Nou is het nieuwsgierig. Wat vind je? Hoe komt hij uit ten opzichte van de Lemmer? Daarachter dat is Jenne Waarts. Daar leiden ze al een eindje voor. Dus de Lemmer, daar zit de Lemmer. Want deze twee skippen gaan ijs gelijktijdig om de tonnen heen. Hè? Ja. Om de dan de bakboord en de stuurboord stonden.
prachtig gezicht. Ik helemaal achter op hem, maar al die boordjes. Het is prachtig zielwaar. Daarachter zit het scootje van Lemmer en Snits. En is het nou ik, Sietse Brouwer, die de orenvisser klopjouwt. Maar het is dan heel eind. Ze moet een beetje del houden. Hoe komen de vlagen? Komt die je gunstiger? Ja, hoe het juster weer dat Heerenveen in één keer Sietse Brouwer in één keer grauw verraste dat hij jeder bij die boppetonnen weer. Maar dat kan ik omdat. En jongens, hoe vier het is. Hè? Ja. Wat die afstand ertussen. En juist draaide die win egaal. En nou, dan zie je, hij draaide soms 90 graden. Dus dan moest je eigenlijk nooit te 4 van die boppetonnen wij draaien. Want ja, als er even in die nadeel draait, nou, dan was het een heel eind. De kerst wil het zielen, maar het de verkeerde kant op zielen. Dat werkt heel erg averechts. Even een vlaagje en hij stuurt hem maar de kop omheen. Sietse Brouwer denkt erom wat dat een concentratie verregent en een inspanning. En dat is dan juist de sjos dat er dan die finish helpt. Wat een ontlading bij die jongen. Het wie echt ja, vermakelijk om te zien. Wie niks geen woorden meer, hè? Nee. En dat kerst ik voortletten, want dan snapt helemaal wat zo'n jongen dan bedoelt. Ja, want Geert, die zo'n wordt interviewen, hij zei, ik ken niks is. Ik ken niks is. Nou, dat is en nou is het mooi, de wal fret, het schip fret de wal op. En dan liep het toch, nou, dat Lemmer hier toch voor het VNDL KR. Ja, natuurlijk. Ja. Het is Lemmer die de koppositie houdt. En dan is even mooi om te zien van, als dat God hetzelfde is, ze horen elkaar in de besnijing, hè, want het is wel een skipslengten, maar... Ja. Er kwam nog iets bij, omdat Sietse Brouwer lijkt nog op stuurboord en Lemmer lijkt al op bakboord. Dus hij moet ik de draai nog inzetten. Dus daarmee is de... Hoe zou dit komen? Hij draait hem eronder? Ja. Nee, hij zet zijn slag terug, denk ik. Maar hij kent wat heger. Maar het is ik Snits. Die voor het VNDL gaat, die leidt er natuurlijk mooi bij de hele tijd. En dat is gewoon mooi om te zien dat de Sneker pas zich ik weer in de strijd. Ja, de jetter ik thuis dat skip. Meervoudig kampioen. We jetten het al, de meeste oerwinningen hier op Eerlehuizen bent voor de Sneker Pan. En het woer net. En nou zie je dat het skip gewoon rent. Het kan vloot horen. Het is voor het vingerscootje kwam. En laat je er stwadden. En de wien. De wien helpt on. Ja. Ja, ze hingen er dieper in. Wie ik voorspeld in de ring van de meters hoe dat aan nemen. Dan kan er ook nog weer orenskippen naar voren komen. Hè? Dat je zegt van dat iemand had wat meer voordeel dan de oren. Iedereen praat op dit stuit alleen maar over de kantenmeters van Grauw. Hè? Dus deze skippen zullen dan wat meer in het voordeel rijden dan in maar meer kantenmeters. Want ja, dat kan dan werken dan een beetje tjenje. Nou, Grauw zit net bij deze eerste treien. Nee. Ik vind het mooi, voor het klassement, dat nou bijvoorbeeld Snits weer even als tweede hierom komt. Prachtig. We noteren ze weer. Weer als eerste. Van de kop af gewoon. Lemmer als eerste om de bovenste tonnen. Snits op het tweede plak nou. Die had het via een lietsgatje slaan. En die leidt dus op het derde plak. Sietse Brouwer. En dan daar. Grauw en Jennewoord die komen er dan straks on. Maar die maakt er nog een eindje. Ik wou zeggen, dat moeten we nog afwachten. Die moeten nog draaien. En het is Jennewoord wat Grauw voorbij gegaan is. Dat is toch wat. Hartstikke mooi. Sieberen van ter Wiska. Zijn eerste hier in de SKS. En lid gewoon jongens, mooi mij hoe je hem net zo de mieter in. Wij hebben niks met al die titels. We hebben niks met al die kampioenschappen. Wij zien gewoon een heerlijke wedstrijd. Lekker vrij. En we hadden het skip onder praat. Jennewoord Grauw voorbij.
En die komt dan als vierde om de bovenste tonnen. Grauw 5. Ja, wat is dit mooi. Wat is dit een bijzondere ontwikkeling. Dat een skip, ja, wat van Jennewaard wel eens zijn we. Ja, het is toch nog wel een vrij zwier skip. Het is geen piepster. Dus dat een Van der Werfskip. Niks ten nadele van Van der Werfskippen. Want wat minder mooie skippen bouwt in Drachten. Ja, piepsters ben ik in Drachten bouwd. Sterker nog, ik denk op één ben alle skippen in Drachten bouwd. Die hier in de SKS varen. Nou, dan is het voor het makkelijkst om die ien even op te nemen waar die oorsbouwd is. Even zien, de draai. Rommewien, welke baan kiezen ze? De kerst hier bij de tweede tonne kerst al kiezen. Wat dacht ik? Gliek, Giepje. Nou, dan kom ik nog onder de winst skippen aan. Dan moest ik nog rekening mee houden. Bij Grauw, hoe ze die giek voortdrukken. Dat is mooi, altijd kenmerkend. De giele kont van Grauw. In dat skip is die nooit verzinnen. Ja, Grauw gooit het grutzeil oer. En voor die tijd dat de grutzeil oer komt, staat de fokkeloer er al in. Er is net een moment in het skip dat er geen zeildruk is. En helemaal niet voren drukken. Hè? Het lijkt het wel dat er een giek niet voren staat en een giek niet achteren. Het achterliek van de fok staat voor de voorstag. En dan is het mooi met nou even een beetje hoe die trimt daar. Hè? Want daarvoor zit er in een continu, dus ik moet een haan op een lier. Hè? Ja. Dus die schuiven daar dat roene chill daar bij de mest. Die is continu bezig. Tikje eraan en een beetje minder druk. Want ohne wien, dan zet je meer spanning op de voorstag. Oh, de voorstag is hetzelfde, maar de fok wat strakker. En voor de wien moet je alles een beetje plooien en ballen. En, we shirt nou we shirt een heel soort begrauw een soort teren niet zo wel. Nou, dat is dus nou helemaal net slim. En ohne wien is dat een... Nou ja, dan doe je dat net natuurlijk, want dan heb je er een verschrikkelijk nadeel van. Ik vergelijk het wel eens, Elke. Dan rommewien, vaderwien, dan zet je het zeil zo bol als een plastic zak. Die vangt de wien. En ohne wien, dan zet je het zo strak als een planken. Maar dan heb je wit wienbidel en dan krijgt die bolling erin. Dat, al die bulten eigenlijk achter de mast van Grauw. Maar goed, het allerbelangrijkste is natuurlijk, het is allergerlijke belangrijk. Hoe die tuig erop staat, just het vaantje. Ja, ik zou het krijgen. Ze krijgen nou ook haast heel in. Hè? Dan is de wien al een beetje aan het draaien. De commissie zal ik nou lettend de tonnen in de gaten. Wat zeil je de fokkeloer terug? Ja, als het hele wien is, dan ken hij beter aan de andere kant. Wat mooi, deze opname van de drone. Nou jongens, nou opzitten. Je Watsters. Die loert eruit fok naar de andere kant. En gelijk derde wien pakken. Hele jonge ploeg zit er op Jennewaard. Alle jongens uit het dorp. Het zo betjutten. Ja, we zullen de wien is draait. En we zullen de commissie. Nee, dat is de commissie net. Dat is de HBO. Maar die moet nou aan de bak. Willen ze de baan spannend houden. Dan moet de ton verlijn worden. En dat kennen ze doen mooi een blauwe tonnen. Een extra ton. En dan zullen we straks zien bij de onderste ton. Dan jet er een vlaggen hezen worden. Een mooi, de C-vlag heet dat mooi. Een fluitsignaal. En die jouwt gewoon. De tonnen is verplaatst. Dat kan het bakboord als een stuurboord wezen. Maar dan kunnen de skippen er allemaal rekken mee houden. Want ze lezen natuurlijk heel veel voort. Hè, die tonnen van de onderste. Ja, in al... Ja, dat is wel mooi, die vlag met Reed Giel, daar hebben we het al over hand. Dat is alleen maar advies, er hoeft net niet wat mee te dwan. Tenzij het bindend advies is. Dat hebben we van de weekend, hè? De minwarie, die hier bindend advies. Lemmer, de koploper. En ik beide zeilen nog stuurboord, dus dat houdt in dat die wien noordwestelijker worden is. De afstand tussen Lemmer en Snits is iets groter dan tussen Snits en Tjerveen. Ja, dan moet ze er als de
heel rap bijwezen, de commissie. Want oors gaan ze natuurlijk alle jaren. Nou wordt het een eenzijdige slag natuurlijk. Ja, nou, dat was de eerste die bakboordslag. Ja, maar Gico nooit heidenskip daar. Ja. En dat is Ljouwert die nog om de bopperste tonnen. Ja, die liep toch wat. Laten we maar weer eens even een tussenklassementje opnemen. Want ik de laatste ben nou om de bopperste tonnen heen. Hè. En op kop, Lemmer. Daarachter de Orenvisser, Jappie. De omkeerzeter van Albert, die zit op een snekerpan. Die luidt worden en het 4 op treien. 4 Jennewoord, 5 Grauw, 6 Akkerum, zo'n lang waar. 8e plak de Jouwer, 9 Drachten, 10 Huzem, Alve Woord zijn, 12 de hele mannen, 13 Ljouwert en nog heel die achterover de Zuidwesthoek, Auke de Groot. Die moet nog om een tonnen. Die is er. Nou ja, dit een heel groot god. Er weer een heel soort publiek hier langs de kant achter bij hele huizen. Heel mannen, het toch de fokkeloert er nog in. Wils dat haast overduidelijk is dat de wien meer van zijden komt dan van achteren. Sommige fokken kent zich dat ik beter permitteren. Als je een erg bolle fok hebben, dan kan het achterliet net zo voorlijk stekken. Wat nou? Albert zelf bij de lier? Oh, dat denk ik net. Nee. Die zit nog lekker achterop. Ja, Mooi zo te voorlezen. Oké. Het liep wel heel raar. Ja, het zijn wel familiewezen, dus het liep ik al even wat op elkaar. Mooi plaatsje van de koprenners. We sjuggen achterin de wienmoen. Die beginnen al wat hudden te draaien. De wien neemt aan en de wienrichting, nog belangrijker, die is verloren. En hoe lang zullen we nog terug? Ja, we weten het is... Elke ja? maar de commissie die tonnen verlissen, wil dat die skippen al onderwijs binnen naar die tonnen. Ja, dat mooi, want het ken in een gate ik oors, haast net oors. Ja, het maakt natuurlijk nou wel voordat ze de onderste, maar ze wel onjoen ha, dat die versleept is. Maar dat is wat de kerstsituatie krijgen, dat zij maar die tonnen slepen en dat het skip wat onderwijs is daarin, dan hurt achter die tonnen omvarmen. Maar nee, het is een lightje en ze kunnen omheen draaien. Maar ik zeg geen commissie in een bootje. Mooi een vlaag, hè? Want dat zoen we nou dat jermatten, want het hoeft net te kotten te wezen. Maar een fluitje, hè? Een fluitje. Ik kan het lezen, maar wij zeggen hem net. Maar goed, dan houdt het in dat het direct een beetje een achter elkaar onzielerij wordt. Omdat die wind zo draait is. Er zullen nog geen enkel schip meer... Geen neemt de stuurboortonnen nou. Nee, dat is van de wienwijvaarder, dat is de correcte verkeerde kant op zielen. Daar wil je ook net heen. Er loopt al een bootje, maar ik zie er geen vlaag op. Nee. Maar... Nee, maar dan hielden ze dat ik lang dwam moeten. Want je kan net voor de eerste de ton lezen. Ja, we zullen even zien. Nee, het is wel de commissie, maar nee. Nee, deze ben relaxed. Dus ja, de baan loopt er nog heel tijd hetzelfde in. En dan is de... Misschien weer de skifting te let voor om nog de boeien op Tieter in te krijgen. Wat nog wel ken, dat ze de boppentonnen nou verlijn hebben. Nee, want dat moet ze hier al een miljoen hebben. Dat ken het. Dat verschijnen al wat extra boeien op de track en trace. Wacht even, je varen ze maar een ton. Maar dat ken ik de finishton wezen. Nee, het is 20 voor jou en dat is nog te petit. Zuidwesthoek weer ik nog net omheen. Hè? Dus ja, en als de eerste al in het cruiserak zitten, dan is het lastig om de ton te verslepen natuurlijk. Maar we zullen het zien. Moeilijk voor zo'n commissie om maar een draaiende wien een andere beslissing te nemen. Want als het reglementair net helemaal goed is wat je doet, dan kan de skippers in de commissie protesteren. Dat was ik net. En daar ben ze al
druk bezig. Mooi de ton. En dan moet er ergens achterin de blauwe boei lezen. Wil je nog onderin het veld joggen? Jennewoord, nou ja, luidt net onderin, maar onderin van de baan. Want Jennewoord luidt op een prachtig vierde plakje. En dan even Wien, ja, de handen omheen. Ja, wat maakt nou? Ja, dan is mij in contact staan met het startskip zelf. Wien-mettingen dwan. We zijn benieuwd als het op tijd komt. We hebben gelukkig 2 hele mooie eerlijke cruiserekken gehad. Prachtig. Ik bedoel, ja, waar komt de Wien bij? Ja, daar bij. Ik vind het wel mooi dat zo'n commissie van Eerlehuizen is dit. Dit is Eerlehuizen, ja. Dat die, nou ja, er wel goed mee bezig is. Ze kan net zeggen van, nou jongens, sorry, ik heb even het helpen, laat ze maar mooi zielen. Nou, de commissie heet de Wettersportvereniging de Vluurzen. Oké. En het wordt, daar zitten meerdere dorpen zitten daarbij. En waar het wordt hier op Eerlehuizen, ja, het is toch wat een vreemde eend in de bijt eigenlijk, de Eerlehuizen. Ieder dorp had zijn eigen scootje. Ik bedoel, het luidt wat 4 voet. Maar ja, het is toch het hele dorp zit er dan weer achter. Van de Moe en ik op een prijzentafel. Voor iedere scootje een prachtig mooie prijs. Dus ja, ze doen er alle werk om de scootjes hier te houden en te krijgen. Nou, dat zal ik net samen voortstrepen worden, maar daar maken ze hun best voor. En dat doen ze. Maar ook bijvoorbeeld op Terhinnen, dat is de wedstrijd van het Heerenveen. En op Lemmer, een dubbele wedstrijd, dan is een van die wedstrijden is de Lauwerterwedstrijd. En hier op Eerlehuizen dan? Nee, er is geen die hem claimt had volgens mij. Er ken nog een, want er zijn nog wel meerdere scootjes. Akkerum zou hem nog claimen kennen of wat ik maar. Die gewoon net een eigen wedstrijd had. Het zal nooit genoeg wezen voor alle hier, want er zijn halve wedstrijden en 4 scootjes. Maar nou, het mooie avontuur van de gate, van het poortje, waar ze allemaal terug moesten en waar ze de keus maken moesten. En soms dat je keus bepaald wordt door je concurrent. Of omdat het hartstikke druk is, maar draaien breed om die 1 tonne, dat doen we net. Dan pakken we die orentonnen, want dan heb ik lekker vrij. En ja, dat mooie aspect is nou fut. Grauw hier achter je woord langs. ja, en het is nieuwsgierig om te zien, want ja, ze weten natuurlijk, nou, het is moeilijk in te schatten waar die tonnen nou precies luidt. Hoe we door die wienskifting, wat doet die wienskifting? Lemmer is volle jaren door de wiengang dan Grauw en Jennewoord. Die ben verder naar die waterzielt. En ja, dan, want op die lengte en mooi een draai in de wien, dan inschatten van ken ik hem wel berennen. Ja, dat is haast net het wan. En ja, we zorgen toch dat Lemmer ja, toch heel mooi op die tonnen nog steeds onderzielt. En ja, je hebt toch weer een heel soort meters pakt. Ja. En als er niks on die baan gebeurt, en ik weet ik net, we zitten al aardig 4 in de wedstrijd. Dus ja, dan is Lemmer hier, maar Stacien, die is een eind voor op Snits. En Snits is weer een eind voor op Grauw, op Tvingen. En dan zal dit wel de staan worden in het klassement. Als Ik heb er niks van zeggen. Juist zo'n week een keer wat zeggen we. Nou, zo zal het wel worden. Nou, het is nog helemaal verloren. Maar we zijn wel volle verder in de wedstrijd. Daar ga ik in. Langwaard draait ik heel mooi op het rondje van het wedstrijdwetter. Vlak bij de rode balsjes langs. Opname vanuit de lucht. Lemmer, de koploper. Ja, dat is juist duidelijk wat een groot gat dat er zit tussen 1 en 2. En aan de andere kant, ik weer helemaal alle verhalen weer over omknikken en extra kantenmeters, minder kantenmeters. Dan juist toch ik weer, want nou ja, wat ik maar nemen, maar Grauw waar dan toch wel neemt ze van die zal net erin wezen. Maar
de oren kan gewoon vloot houden. Die kunnen me gewoon achterhouden. Sterker nog, Jenne wordt die zielt gewoon grauw voorbij. Dus dan jou toch gewoon dat die al die scootjes toch eens winnen kennen. He? Ja, dat vind ik echt... ik mag natuurlijk net partijdig wijzen voor Jennewaard, maar ik vind het wel hartstikke mooi. Zo'n hele jonge ploeg, jongens uit het dorp. En ik bijzonder Elke dat een heel clubje IFKS-jongens van de Leeds Jennewaardse, dat die dan nou met het grote Jennewaardse skip meezielen. Nou, dat weer 20 jaar lang ondenkbaar. Daarmee dat prachtig. Sport verbroederd. En daar komt er een vlaag in. De finishlijn wordt er in lijn. En is je dan nou, ik al gelijk, de finish? Nee, dat ken nog net. Nee, dat ken net. Nou ja, er is nog een boei, hè. Dus nou, die jet gewoon bij de onderste tonnen er al in hing je. Ja, dat wordt volle jedder. Maar ze ken ik weet net waar dat skip ten opzichte van de Lemmerlight. Ja, dit is de finishlijn. Ja, ze kent ik gewoon besluiten van ja jongens, we hebben een mooi shield. En de winnaar draait. De winnaar draait. En we hebben de maximale tijd. De wedstrijd is goed voor ons. Ja. Het laatste slagje weer, dat misschien spietig, maar dat kunnen wij niet ontwan. En wij gooien de finish erin. Het is mooi geweest. Nou, dan krijgen we direct het gejuich bij Lemmer op het dek. Dat ken het oors. Dit is, ja, nou, dus vooral heel plotseling en onverwacht. Dat is hem. In de pocket. Albert Visser wordt hier op Eerlehuizen eerste. Nou, een hele mooie wedstrijd. En mooi, ja, het is een beetje meer admiraalzeil voor de commissie op het skip. Zeg maar het is nog correct dat ze de fok net strieken. Dat je het bij admiraalzeil. Maar op rangorde komen ze hier gewoon achter elkaar binnen. Prachtig in één lijn. Maar eigenlijk een beetje jammer voor de ontwikkeling in die wedstrijd. Het laatste stukje, maar toch wel heel mooi shield. En Jengitsnits. En wat zal die ik echt tevreden wezen. Want daar klinkt het finish. Ja, hartstikke mooi. Jappie Visser van het Snits met een snekerpan. Nou, wat minder wedstrijden en wat minder jaren. Dan pak je hier een prachtige tweede plak. En ik maak een heel groot gat op de achtervolger. Hier is echt al wel een godslijn, hè? Dus de gedachte dat de gloriejaren van de snekerpan dat voorbij wijzen zo. Nee. Poets hem net uit. Ja, vader en zoon. Wat ben ze blied. Douwe en Jappie. En dan Ostrede op de lijn hoorn. Sietse Brouwer. En we gaan naar de winnaar. Dat is al voor. Ja. En toen hoorde het alleen maar gewoon winnen aan de finish daar. Ja, dat is voor de voorste leuk en voor de achterste net zo leuk. Dus op zich voor de wedstrijd wel jammer, maar wij vonden het niet zo erg. Nee, ik kan me voorstellen. Lokwezen mooi dit plakje. Die start, wie weer belangrijk, hè? Ja, we hebben een hele mooie start. Voor mij 1 of 2 schipjes van beneden. En we hier rondte en met trainen. En wacht je dat je er voor langs kennen. Ja, we gaan achter Heerenveen al langs. Maar ja, wij lijnen al op de leelijn, op de boei. Dus toen hier hem. Ja. Maar die eerste 2 starts, goh, wat weer dat een griebes. Ja, het gelukkig dat het redden staat, hij gelukkig die lijn wat langer maken. En dat is volgens mij het probleem, hè, wat ik zeg. Dus ze hebben de redden staat, hij gelukkig die lijn wat langer maken. En dan, toen ging het goed. Ja, toen ging goeie. Goeie, ja. Nou, dat is blij met dit plak, want juster weer natuurlijk met het protest 4 punten naar de broek, dat wil je leven net. Nee, dat wil je leven net, maar ja, dat jij ik blijf spultje. Hij valt binnen, dan kan je 4 punten krijgen. En die moet je dan accepteren en zand erover, koppen voor en ze hebben dik oppakt en vanmorgen hebben we lekker inshield, alles weer een beetje op stand zetten en rammen. En betere revanche kan je net nemen. Nee, daarom. Dus, maar ja,
Parijs is nog ver, hè? Nou, ik zou hier eerst maar even van genieten, of net al? Zeker, doen we zeker. Daar gaan we van genieten. Dus, nee, mooi. Mooi, Albert Visser, de skipper dus van de Lemmer. Die duwt als eerste oer die streek komt. Die finishlijn die er Sainien in lag. En ik zie nog even achter me. Ja, ik denk echt dat jou het net in de gaten heeft dat die finish erin loopt. Want die loopt op een hele andere route als de rest. De rest die het alle keer achter elkaar aanzielt en hoe die finish komt. Maar jou het, ja nee, ze zal vast nog wel voor de Zuidwesthoek uitkomen. Maar ik ben bang dat ze hier een paar plakken verspillen. Ja, dat weer de winnaar. En ja, die had zijn tweede 0,9. Zoveel punten krijgen als je eerst door de lijn komt. Ik al eerste op Lemmer. En ik nou eerste op Eerlehuizen. Juster dus de volle punten. Die kan hij nog aanloeken. En op Grauw, ja, in zijn 6e plakje. Dus ja, zij staan er nog heel goed voor het klassement. Hè. En ondertussen binnen al weer wat zwanen uit de lofsketten. Daar gaat er weer in. Want dat is de zwaan van Langwar. Die is nou over de finish. En die is vlak achter zijn broer. Ziet ze eindigt. Ik een hele mooie prestatie. Die weer treden. Vind je treden. Fjouwer Langwar. En dan... Klopt dat? Of is... klopt het wel, Elke? We moeten even zien. Nou, we zullen het even zien, want ik zit er nog een scootje tussen zitten. Want dat is... Ja, maar ja, inderdaad. Zit wie en wat net nog ergens tussen? Of is er door die wienwisseling? Dat moest even in alle rust zitten. Nee, jou de gegevens die jou me nou even doorzomen. Maar inderdaad, wie Jenne Woord en Grauw. En die er nog tussen ziet. Ja, want ik hier nog een heel... En Akram is 5. Ja. Toen Geertje het werd wie met het interview op een winnaar. Toen ben die oren er trouw heen gegaan. Koen wij hier toen even het kennen. En dan zie je toch wel dat binnen een hele korte tijd alle skippen finishen. Het verschil tussen de eerste en de laatste is vroeger bij de SKS wel eens een jaloer geweest. Drachten, Oerlijn. Daarachter de hele mannen. Die zullen nog correct voor het Huizenmescoetje uitkomen. Moet nog een beetje omheen stekken. Maar dat redt erop. Hele mannen. En daarachter, ja, daar is... Bij Geertje haar hoe verbaasde dat Leeuw het nog een orenslag maken had. Dat wie het schot voor de hele mannen en dat wie het schot voor Huizem. Schot op schot. Zit er om tussen. Geertje gaat nog even onboord bij een scootje. En dat is bij Jappie Visser. Ja. Ik krijg een cue, dus dan heb ik... Ja, ik ken je, hè? Ja, Jappie Visser, skipper van de Snekerpan. De voesten die kwamen in de loft, dus door de finish weer. Want ook best blij, hè? Ja, ik ben zeker blij. Zeker naar Justen. Van de morgen werd een hoop werk aan dienst. En nou, nu is het mooi dat ik wat voor je doe. Wat heb je die? Ik heb helemaal in de meest hong. Dat die alle grinen was. Ik dacht Juster dacht ik een stand op te zien die het nog wel vertrouwd weer. Dat bleek dus achteraan net zo te wezen. Dus we moesten van de morgen eigenlijk weer een beetje opnieuw beginnen. En dat had dus eigenlijk de hele morgen wel kosten. Ja, van de morgen werd er nog even een appellatiepasjes nog en nou, dat ging aardig. Ik kan me voorstellen dat het dan een enorme opluchting is. Dat is zo mooi van kist. Ja, zeker jong. Zeker. Dus die helemaal steen je net alleen of vanzelf en die man en ik, die ben ik al van maat bezig om naar dit hichtepunt te werken met je al. Die SKS. En ja, juist een teleurstelling. Ja, dan is het wel mooi dat ze het even hebben ze verzinnen. Precies. Waar loopt hem aan? De start weer? Start, ja, nou, dat ging eigenlijk 2 keer hartstikke slecht. Dat we daar niet het boppen de boei. Samen terug met Pieter. Dat we Pieter helemaal gelijk hier, hindert niks. Ja, die houdt hem dicht, hè? Ja, tuurlijk, ik niet. Ik wil jou ook geen cadeautjes. We hebben geen hekel om elkaar, alle viertje net, maar cadeautjes krijg je net. De eerste die mislukt ik maar, bedaar ik ergens onder en gelukkig slagen de treden wel weer. Dat moet je een beetje geluk hebben. Ja, en eerst als strijden om het tonnen, maar uiteindelijk als tweede eindigen, dus ik nog een beetje naar voren te scharrelen. Ja,
Nou, dat is positief. Hoe dat kwam is weet ik niet. Ja, maar ik ben alleen maar de sturen geweest. Maar ik denk, hey, dit voor mij ligt er nog achter Lemmer. Dat is pas net zo. Dus dat ging best. En volgens mij heb ik nog eens even virtueel op een eerste plakje lijn. Maar goed, dat telt al net. Je bent een mooi tweede worden. En hoe is nou de rest van de wedstrijd niet? We zeggen dat per dag. Ik bedoel, nou, ik heb al stiekem even naar het veld gezien. De man die de winnige peer, die schiet juist er vol meer voor in. Die wint nou echt achterin. Dat wist het zo hut. Het is niks van te zeggen. Iedereen schiet knetterhutje. Er is eigenlijk, wat Chris is, dan krijg je niks cadeau. En zijn maaien die ik de beste net samen mee voorbij als het een beetje pech is. Nee, maar en de best nooit waarde. En hij zal dus jeder goede klasseringen zielt. Maar nog altijd net een eerste plekje. Dan verdikken me nog eens op daar. Dat vind ik wel jammer, ja. Maar als we zo terug en dan komt dat vanzelf eens een keer. Het komt er rond, toch? Ja, ik wil dat hopen. Ja. Dat wie Jappie Visser. Hij is hartstikke blij maar dit tweede plakje hier op een Vleusden bij Eerlehuizen. Ja, dan eindigen we hier van onze kant met de uitsturing. Want straks hebben we nog even de reclame. En daarna Arjen de Boer, met Dini Visser natuurlijk. De Grutske dochter van Douwe en de Grutske zus van Jappie Visser. Die dat mooie plakje. Maar ja, voordat we dat doen, dan nemen we eerst nog even de nummers in tot en met 4 keer al hierop. De oerwinning, die gaat naar de Lemmer. Op het tweede plak, Snits. Tredde is het Vingen. Fjouwer Jennewoord. 5 Grauw. 6 Akrum. Zo lang waar. 8 de Jouwer. 9 Drachten. 10 de Helemannen. Alve Huzem. 12 Waardzijn. 13 Ljouwert. En 14 de Zuidwesthoek. Wij gaan er van Agen bedankt. Wij gaan eruit. Wij gaan morgen in Starem, Tatesjen. En na de reclame dus Arjen de Boer. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. De enige echte meubelopruiming vind je op Jouwer bij Woonvoordeel de Vrede. De mooiste banken, fauteuils, eethoeken, kosten, boksprings en matrassen. Hier nou voort bij kwattingen ontwoord 70%. Maar wees er al bij, want fot is fot. Bij Woonvoordeel de Vrede, transport wij Santje op een Jouwer. Plan een boet niet terugtje? Kom naar Hegel Buiten. Inruchters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inruchters van Boeten in Hommets. Wij maken je Boeten mooi. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Van ZZP'ers en grote bouwbedrijven, net Ian had meer een soort variëteit om ze IJzerhandel Raadsma. Thuis, op het werk of onderweg bestel je alles makkelijk via de app of de webshop van Raadsma. Van pur tot de bakkie pleur en alles ertussenin. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, tegenvlug leveren. Download de app. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Met kortings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort korting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Ja, goeiemiddag. Het zit erop hier op de Vluizen. En we weten dus dat Lemmer nou voor de tweede keer dit kampioenschap de overwinning pakt. Maar ik krijg daarachter en dat zal uw analist Dini Visser deugd van. Snits! Yes, ja, mooi hè? Ja. Ik heb daar een beetje volgen.
En nou, hier is de spanning aardig te pakken. Ja, het is heel spannend. Ik vind het taskal geweest en is eigenlijk volle spannender als zielen. Als het aan het zielen is, dan zit je op het schip en dan ben je bezig en dan doe je alles erom om het maximale eruit te halen. Maar je zit en just en dan kan je niks aan. Dat is verschrikkelijk. Ja, wat ik zeg, want we hebben hier natuurlijk een monitor hier achter op het dek staan. En dan woest even voor de televisie, dan hebben we naar boeten, dan de verrekijker erbij en dan de radio er weer bij, de oordopjes vooruit. Want dan moest het commentaar van Eelke er weer op. Hier zit er wat druk mooi. Ja, jongen, ja, dat is verschrikkelijk. Dat gaat altijd zo al sinds ik weer heugen ken, van boven naar beneden. En dan ken ik het weer net omzien en dan maar weer fut. En ja, het is spannend, vind ik dat. Ja, het is goed, het is nou wel slagen. Voor het eerst dat Snits er echt weer eventjes bij zit. En nou ja, eerlijk zijn, daar wien we ook wel een beetje aan, want het is natuurlijk een kampioenskoetje. En het even voortwest. Nou, eindelijk liet hij weer zien. We mogen hem nog net terugstrepen. Nee, het is lekker. Het hele voorseizoen zegt wel dat het schip kan wel rennen moet. En ja, dat er dan nou net uitkomt, dat is natuurlijk hartstikke zoer. En vooral juster, dat hier en ik net, dat verwachten stan ik net. Want op zich, langbaar gaat het ik vaak wel aardig. En ja, dat weer wel teleurstellend. En als het dan saai weer omkomt, dat is wel super. Ja. Is nou omschreeuwen een beetje, hoe gaat het er dan op het achterdek? Hoe gaat het nou daar bij de Snekerpan? Hoe is de sfeer daar? Scott het te zien? Ja, nou, ze springen de achterdekken vast net uit. Want we zijn altijd wel wat rustig, hè. Maar ja, ze zijn wel... Het rest wel. Ja, ze zijn wel heel blij. Ja, dat is feest. Dit is mooi. Ja. Toch, we moeten het er weer hoe, hè? Het is net oors. De start. Ja, dan begint tot de knieën. Wat werd 2 keer vals en dan is er weer een individuele valse start. Waarom is dat nou zo lastig? Ja, jongen, ja. Die start is gewoon zo belangrijk. Dus iedereen wil op dat ene plak zitten. Je wil aan de goede kant, nou ja, als je bij de eerste bovenste boei is maar van bakboord omkomen, dan heb je controle over de zaak. Dus dat wil eigenlijk iedereen. Dus je wil aan de goede kant van de baan zitten. Nou, Albert zei, krijg ik al de startlijnen wie hij ze op dat lijst wat langer maken. Zodat hij, nou ja, dat denk ik dat het op het lijst een beetje beter ging. Maar ja, dan is hij te meer rond en dan ga je omheen en ja, dan weten we het niet. Simpel. Ja, ze hadden wel de Japaner erin hongen op een gegeven moment, hè. Dan toen je zei ze van, nou ja, elke nien is wat voorzichtiger. Nee. Nee, dat wie duidelijk net zo. Dat was wel heel grappig. Want je dacht inderdaad, nou, die Japaner hing erin. En dan zit wel even een beetje rustig hoor. Maar nee, het was al je gang en al je drekkelappelijn. Het was wel mooi. Ja. Ja, dan vind je het mooi. Maar ik kan me ook voorstellen dat mensen zeiden van... Jongens, kun je er net wat op bedenken? Want ja, straks kunnen we de hele middag wel terug in met al die valse starts. Ja, nou ja, starten is wel een heel mooi stukje van de wedstrijd. Ja? Dus, of is misschien wel het mooiste stukje van de wedstrijd. Ja, zeker. Ja, er is een heel zo te hel in te verliezen. En het komt zo op de finesse zo, de timing, maar die meesken, de onsturing, wanneer is het zielen, de plakbepaling, dat is natuurlijk al heel wichtig. En als dat al je goed uitvoert en dan komt dan bij gang in die lijn heen, dat is zo mooi. Ja. Nee, ik snap het, maar bijvoorbeeld bij raidrieden, als je 2 keer vals staat, dan mag je eruit, word je disqualificeerd. Bij de IFKS had je de black flag. En daar refereerden de beide molen al een paar keer gewoon. Ja, ben je daar een voorstander van om nog harder op te treden bij een valse start? Nee, ik net. Er zijn ook genoeg regels. Je bent meestal wel lekker zielenlitten. Ja, nee, dit is ik wel iets zonderlijk. Ik kan me net heugen dat ze bij een Japaner... meestal gaat het daarna direct wel goed. Dus dit zijn uitzonderingen. Dan hoef je net direct allerlei regels wetten voor je. Nee, maar dus zoals het wel, het zijn uitzonderingen. Maar we hebben nou 4 dagen zield. En volgens mij hebben we haast 8 of 9 keer een valse start hoor. Ja, ik bedoelde de uitzondering zit hem in dat ze nog een keer vals starten met de Japaner. Dat gebeurt bijna nooit. Dat is wel uitzonderlijk. Dus, laat het onduidelijk, dan doen we eigenlijk maar gewoon zo vol mogelijk starts eigenlijk. Ja, er is helemaal niks mis mee. Zullen we de stoorn er even bij pakken, jongens? Want de uitslag hier op het wedstrijdwetter van de Vluzen op 1 dus Lemmer. 2 Snits. 3 het Jereveen. 4 Jennewoord. 5 Grauw. 6 Akrum. Zoon Langwar. 8 de Jouwer. 9 Drachten. 10 de hele mannen. 11 Huzum. 12 wordt zijn. 13 Ljouwert. En op het 14e plak de Zuidwesthoeken. Dan naar het algemeen klassement, naar 4 wedstrijden. Dan zien we dat Grauw onder leiding gaat met 5,9. Dan komt Lemmer met 7,8. En op de 3e plak is dan Jereveen met 9,9. Wat kunnen we daarvan zeggen?
Ja, mooi. Het zit nog mooi dicht bij elkaar. Hè, de daguitslagen wissel ik heel erg. Hè. Iedereen heeft wel eens even een minderdag. Dus de meesten heb ik al wel een dikke outtrekker. Dus het kan nog mooi alle kanten op. En als ze dan zo dicht bij elkaar staan, ja, dan blijft het heel lang nog spannend, denk ik. Ja, dat denk ik. En dat het zo heel iets wisselt, dan is er eigenlijk geen paar op te loeken natuurlijk. Nee, de winnaar van Joert, die kan mooi wel helemaal achterin zitten. Dus dat is prachtig. Ja, en de nummer 12 van Joert? Ja, ik, helaas, ja. Helaas ik. Ja, ik hoop het net, maar een beetje constant zielen zou mooi wezen. Ja, maar de Snekenpan had in elk geval Shell litten dat we hem net vier te maaien. Nee, precies, ze binden nog. Ja, heel goed. Morgen dan zitten we op Starum. Trouwens nog eventjes hoe deze wedstrijd, want ook voor het eerst dit kampioenschap Mine Gate. We hier een hege verwachtings. Ben die hege verwachtings uitkwam? Ja, voor mij wel. Als je de eerste 3 routes, er binnen eigenlijk is er net 1 route hetzelfde, de stand is, maar bij de bovenboei hetzelfde geweest. Er is altijd wisselingen geweest, dus dat is super spannend. Maar ja, ik wil eerst waarom het net vaak gebruikt wordt, is omdat als de wind draait, dat het dan heel lastig is om er nog een zielbare baan in te houden. Ja, en dat gebeurt op het lijst? Ja, dus daarom wordt het op het lijst een beetje... Ja, dan wordt het saai en dan kan je hem er beter uithalen. Ja. Nou, dat is echt die. Hè? Dan wordt het zo'n ballon die het heel stadig gewoon leeg rint. En dat is dan een beetje spietig. Maar we hebben in elk geval het eerste gedeelte van de wedstrijd wie super mooi. Ja, heel spannend. De koers alle kanten uit. En dat is gewoon echt zielen op zijn mooist, vind ik. Ja. Nou, die in prachtige omstandigheden hier op een Vluizen. Het wedstrijdwetter bij Eerlehuizen. Mooi, wat wie het fjouwer. Maar zo nou en dan, ja, wie het fjouwer? Nou. Krappel zou krek even bij de finish, ja. Maar voor de rest wie het een traaien volgens mij. Een traaien, maar we hier graag fjouwer hebben al. Laten we het zo zeggen. Maar goed, dat wie in elk geval mooie omstandigheden. Laten we hopen dat het morgen extra is. Morgen dan ben we op Starum. Ben je zo direct bij, op Starum? Ik denk dat ik even mijn koelboxje op de dik zitten ga. Heerlijk toch? Mooie plak is er net eigenlijk op Starum. Super, hè? Ja. Heel soort Willem en wij binden morgen vanzelfs ook weer dan bij Starum. Ik zou zeggen, graag ontmoeten. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. In de tunnel. Er vielen geen gewonden. In beide richtingen wordt nu gekeken naar omrijdroutes voor treinen. Het drugslab dat gisteren in een garage van Amsterdam werd ontdekt, blijkt een hennepkwekerij te zijn. 2 mannen die werden aangehouden waren onwel geworden. Waarschijnlijk door chemicaliën die in de hennepkwekerij werden gebruikt. 8 woningen werden gisteren uit voorzorg ontruimd.